dat ben ik vergeten op te zoeken. Nou, laat ik er ook gewoon lekker in, want ik weet niet welk nummer van deze Shark Talk eigenlijk is. Ah, ja. normaal maak ik altijd zo'n kadertje wat je hebt gezien. Ja. En dan weet ik dat wel redelijk van tevoren welk nummer het is, maar die heb ik nog niet gemaakt, want... Oké. Waarom eigenlijk? Ja, weet ik niet. Nee. Maar dat gaat nog gebeuren. Maar mensen, dat zien jullie gewoon al in de show notes op je telefoon staan. Welk kadertje het is geworden en welk nummer hierbij hoort bij deze Shark Talk. Want ik plaatste een week terug, 2 weken terug, een berichtje op Facebook. Ja, 1,5 week geleden denk ik. Ja. Van, de verkiezingen komen eraan. En ja, ik voel me daar toch altijd wel redelijk betrokken bij. Ik ben er mee opgegroeid in het huishouden, zou ik maar zeggen. Ja. En toen dacht ik, een podcast is natuurlijk een mooi platform om daar eens een keer wat dieper op in te duiken. Zeker. En verschillende partijmensen de kans te geven om eens wat meer te vertellen over de partij, over de provincie in dit geval, provincie Limburg, of politiek in het algemeen. Mm-hmm. En je was een van de eerste die daar wel in ieder geval een berichtje op zette. Ja, zeker. Ik dacht, tof. Vooral, een podcast wordt toch meer bekeken door jongeren, door onze generatie, om het zo maar te zeggen, dan door de generatie van bijvoorbeeld mijn ouders. Hè, om het zo maar, dus het is geen L1. Mam kijkt en luistert ook gewoon, hoor. Jouw moeder? Ja. Die van mij in ieder geval niet. Oké. Ja, misschien nu wel. Misschien nu, ja. Nee, maar het is toch een ander publiek. Ja, het is superleuk dat iemand een keer gewoon zegt van, ik wil wat meer weten. En tot we dat gewoon zo op deze manier kunnen uitleggen. Dat is ook heel anders dan een debat of zo. Het is gewoon echt een gesprek. Dat is wel tof. Ja, ik kreeg inmiddels de 3 mensen die in ieder geval daarop reageerden. Daar heb ik in ieder geval een tekst van gehad. En inderdaad, sommigen vroegen ook, wordt dit dan een debat? Ik denk, maar dat is nou net niet de bedoeling. Want die zijn er al genoeg. Ja, zeker. Op verschillende plekken in de provincie, maar ook sowieso binnen Nederland. Hoe moet je dat zeggen? Tegen elkaar in te bieden bijna. Van wat jij dan te bieden hebt. Ja, om te laten zien waar jij voor staat inderdaad. Ja. Nou, dat is wel een idee bij een debat. En ook dat je dan tegen elkaar een beetje... Hè. Het hoort er ook gewoon bij. Ja, zeker. Hier in huis, want we zijn natuurlijk hier in het gouvernement... heb je ook gewoon een debat als je over een bepaald onderwerp gaat. Ja. Dus het hoort er gewoon bij. Ja. Want je zegt al, we zitten in het gouvernement. We hebben deze podcast die je nu luistert ook met beeld. Dus wil je 2 hele mooie posters en ons zien zitten... dan kun je meekijken op YouTube en Facebook. Zullen deze podcast opstaan natuurlijk. Ja. Zoals altijd. Bedankt dat ik hier mag zijn. Ja. Dat wil ik in ieder geval als eerste zeggen. Ja, bedankt voor je interesse. Ik bedoel, super tof. Ik ben nu, wat ik al zei, 1 keer eerder geweest. En het is natuurlijk wel een heel groot gebouw. Dus ik ben ook totaal niet in deze hoek geweest of dergelijke. Maar het is al toch de provinciehoofdstad natuurlijk. Ja. Onderdeel van de provincie waar toch heel veel wordt bepaald voor iedereen die inwonend is van Limburg. Ja, het gaat weer heel erg over Limburg mensen, maar Limburg gaat met het hart. Ja. Dat weet iedereen inmiddels wel. En dus voor degene die buiten Limburg, je kunt hier misschien wel wat van opsteken en misschien bij andere lokale partijen, provinciepartijen, misschien wel... vragen gaan stellen als je hier daar iets van meekrijgt. Dit gesprek is niet al zozeer voorbereid zoals alle Shark Talks niet zijn voorbereid. Ja. Maar wel in ieder geval een paar topics neergezet, zodat in ieder geval de voorbereiding goed en duidelijk zodat ik er wat over kan vertellen. Dus, anders zou het ook heel vervelend zijn als je alleen maar vraagtekens terugkrijgt. Ja, of ik zeg van ik weet het niet. Ja. Dat mag een keer, maar niet zeker. Altijd. Nee. Ik denk dat het goed is om eerst even voor te stellen wie jij bent, wat jij doet. Want ik zag wel fractievolger staan. Ja. Maar wat de fuck is dat, ja. Wat is dat inderdaad? Ja. En je bent 4e op de lijst bij de PvdA. Ja. Dus ga er eerst even jezelf en daarna gaan we richting de PvdA. Ik denk dat dat goed is. Geen probleem. Ik ben Ron Piepers. 23 jaar. Ik woon in het dorpje naast jou. Ik woon in Zwalmen. Vandaag zijn we dus in Maastricht. Ik ben voorzitter van de Jonge Socialisten hier in Limburg. Dus dat is de jongere afdeling of de jongere partij van de Partij van de Arbeid. Ik sta nummer 4 op de lijst en ik ben hier begonnen als stagiair bij de Statenfractie, dus inhoudelijk toen nog op asbest en energie, dat thema, een onderzoek gedaan voor mijn studie bestuurskunde. Okay. En toen vond ik eigenlijk hier zo leuk en we hebben zo'n, zou ik maar zeggen, jonge club, leuke club mensen hier, toch eigenlijk ben blijven hangen als fractievolger. Dus ik ben gaan ondersteunen op meerdere onderwerpen, dus nog steeds op duurzaamheid, een stukje wonen. Een paar keer meegekeken op openbaar vervoer. En eigenlijk zo ondersteuning geboden, En dan de ondersteuning bieden zit niet zozeer in het beleid bepalen, maar
meehelpen met de stukken te zoeken, te lezen, uitwerken, maar ook gewoon mee. Dat is het leuke hier. Je mag je mening meevormen bij onze club. Dus als jij, we hebben iemand die doet theater. Je speelt theater. Ja. Theatermaker. En in Venlo doet hij dat volgens mij. In Tegelen Venlo doet hij dat. En die weet dus ook iets van cultuur, maar heeft er ook mee te maken. Dus je hebt een hele andere vorm van expertise binnen je club. En als het ook nog een keer jongeren zijn, die kijken er toch net iets anders naar. Dan heb je de stukken, maar je hebt ook, zou ik maar zeggen, de expertise erin. Want hoe oud ben je? Ik ben 23. 23? Ja. Holy shit, gewoon 10 jaar jonger dan mij. Ja. Nu voel ik me weer oud. Ik voel me zo vaak oud in deze podcast. Ongelooflijk. Ja. Nieuw selectiecriterium. Jonger dan of ouder dan? Ja, ik denk dat ik dat maar eens moet gaan doen. Want juist de jongeren zijn de toekomst. Ik voel me daar nog steeds wel toe betrokken. Ja. Dat heeft ook te maken dat ik nog steeds schoolgaand ben. Ja, maar je bent 33, dus dat is ook nog gewoon jong. Ja. Vooral politiek, in de politiek. Ja, dat is veel grijze haren. Zeker. Ja. Zowel mannelijk als vrouwelijk. Maar je zegt 23 en je zegt dat je dus bestuurskunde... Ja, ik studeer bestuurskunde en overheidsmanagement in Den Bosch. Hele stomme vraag. Wat leer je daar? Ja. Leer je daar stukken lezen of het verwerken ervan? Of leer je dus... Opstellen bijvoorbeeld. Je wordt eigenlijk heel breed opgeleid. Ja. Dus ik zeg altijd, je bent meer een probleemoplosser. Je moet dingen fixen af en toe. Mm-hmm. Dus dat is het vooral. Dus je leest stukken, je maakt ze. Je leert hoe beleid van nul... dus je begint bij niks. Er is een probleem. En dat kan alles zijn. Wij worden opgeleid om eigenlijk alles op te kunnen lossen. Ja, klinkt misschien... Ja, maar binnen deze thema's... Ja, binnen... bestuurlijke thema's. Om onderzoek te doen daarna. Dus dan gaat het bijvoorbeeld over leegstand. Maar het kan ook gaan over het vluchtelingenproblematiek. Het kan echt... Het is hartstikke breed. Dat maakt heel interessant. En heel veel mensen denken, zit je wel eens een stuk te lezen of je wordt ambtenaar. Maar je bent vooral heel veel met mensen in gesprek. Je gaat ergens naartoe. Waar hebben ze dit bijvoorbeeld al een keer uitgevogeld? En dan ga je in gesprek kijken van hoe kun je dat nou meenemen om het probleem hier op te lossen. Of bij de gemeente waar je voor werkt. Dus dat zit voor mij een stukje... ik vind het heel leuk of ik vind het heel interessant om dingen op te lossen. En daar is politiek daar een verlengde van voor mij. Dus, of bestuurskunde is een verlengde van mijn politieke deel. Dat is maar net hoe je bekijkt. En zo ben ik eigenlijk daar terechtgekomen. En verder doe ik nog ik werk nu 3 dagen als trainee bestuursadviseur. Bij een woningbouwcorporatie ben ik heel erg bezig met meer woningen, dus meer betaalbare woningen. Dat is toch voor een doelgroep die het vaak niet breed heeft, hè? Want dan zit je toch in een sociale huur. En daar mag ik een bijdrage in leveren. Daar mag ik heel veel leren, maar ook echt gewoon dingen doen en dingen uitzoeken en adviseren daarin. Maar je bent 23, je doet nog die opleiding of heb je nu inmiddels afgerond? Nee, ik heb vorig jaar met de gemeenteraadsverkiezingen heb ik wat enthousiast campagne gevoerd en heb ik wat vertraging opgelopen. Nou ja, ook alleen maar goed, hè, voor een goed doel. Dus, je doet er ervaring mee op, het is leuk. Maar dan ben je daar een paar jaar geleden mee begonnen. Hoe lang duurt zo'n opleiding? 4 jaar. 4 jaar, dus ja. Het is gewoon een HBO-opleiding. Zat je daarvoor al bij een politieke partij? Was dat al PvdA? Ja, ik ben sinds mijn 18e lid van de Partij van de Arbeid. Ik heb hiervoor een mbo-opleiding gedaan in Eindhoven. Ja. Dat was juridisch medewerker openbaar bestuur. Dus er zat toch wel weer een stukje... dus er zat toch wel mijn interesse. Ja. En ik heb eigenlijk super breed van tevoren gekeken. Want als MAVO of VMBO moet je al met je 16 een keuze maken. Ja. Dat vond ik heel lastig. Dus ik heb bij de VVA gekeken. Dat is het leger, zou ik maar zeggen. Een beetje. Toen zei mijn vader, dat is niks voor jou. Je discussieert te graag, hè, dat soort dingen. Ja, dat hebben ze liever niet daar. Nee, dat is niks voor jou. Een stukje zorg gekeken en toen ook bij juridisch medewerker terechtgekomen. Ja. En toen hadden we meteen zoiets, dat is wel wat voor mij. En toen zat daar die uitzondering richting openbaar bestuur in, dus een specialisatie. 2 keer stage gelopen, bijvoorbeeld bij de Belastingdienst. 1 keer op invordering, 1 keer op aangiftebehandeling. Okay. Heel veel geleerd, heel veel gezien. Mm-hmm. En er komt ook weer een stukje van mijn politieke betrokkenheid vanaf. Ik ben heel erg voor rechtvaardigheid. Ik zat toen bij de Belastingdienst en dat was op een invordering. En dat was best heftig af en toe. Hè. Je komt echt aan het geld van mensen. En laten we zeggen, in 90% van de gevallen heb je gewoon 6 kansen gehad om te betalen of een betalingsregeling te treffen. En dan kun je zeggen, het is terecht of het is niet terecht. Mm-hmm. Hè. Maar er zijn ook gevallen, uitzonderingen. Dus, tot bijvoorbeeld op een gegeven moment 2 mensen in de invordering zitten.
dan reageer van, we willen eigenlijk ons geld is gewoon minder. Hè, want dan ga je van, als je 2000 euro verdient, ga je bijvoorbeeld met 2 mensen, ging je toen terug naar 1100 euro, sorry. 1100 euro. Nou ja, dat is toch wel een verschil. Je verliest 900 euro. En die mensen belden met vrouwen, ze hadden alle 2 kanker. Ja, en ik als persoon snap ik dat je dan wel iets beters te doen hebt dan je belastingaangifte en je administratie. Ik kan me heel goed voorstellen dat dat fout gaat. Maar daar was geen uitzondering mogelijk, omdat het systeem zo was. Ja, tot ze dan niet meer uit konden. Dus invulling gestart is invulling gestart. En ja, toen dacht ik van, als je nou echt iets wil veranderen, dan moet je 1 doorstuderen, maar ga dan ook word dan gewoon actief. Ja. En zo ben ik bij de Partij van de Arbeid terechtgekomen. En waarom dan, hoe is die keuze bij jou gekomen? Ja, ik heb politiek altijd wel interessant gevonden. Ja. Ik denk dat je ook, dat stad vooral. Moet een beetje in je bloed zitten. Moet een beetje... Ja, het helpt wel. Ja. Maar op een gegeven moment kan er ook iets gebeuren waardoor je het heel interessant vindt. Als je wordt geraakt bijvoorbeeld door een beslissing en denk ik ben het er niet mee eens. Ja. Maar ik vind het altijd interessant. Ik heb me eigenlijk als 14-jarige hartstikke breed georiënteerd. Ik heb een fase gehad dat ik D66 leuk vond. Ik wist toen minder van politiek. Dus het was echt meer van als iemand iets... Ja, als iemand wat meer iets roept of een standpunt heeft waar ik mee eens ben, dan vind ik dat er interessant. Ja. En toen ik me ging verdiepen en wat ouder werd, toen kwam ik bij de Partij van de Arbeid. Vooral na de stage bij de Belastingdienst. Toen ben ik 18 geworden ook daar. Mijn oma zegt altijd, je bent daar volwassen geworden. Ja. Ja. En ik denk ook dat ik daar politiek gezien mijn keuze volwassen ben geworden. Dus dat ik daar ook heb gezegd, het is de Partij van de Arbeid voor mij. Ja, dat rechtvaardigheid, dat verheffen van mensen, dus mensen omhoog proberen te helpen in het leven. Ja, dat vind ik belangrijk. Daarom zit ik hier. Ja, ik weet niet als ik dat in de tekst richting jou op Facebook had gezet, maar ik ben opgegroeid in een PvdA-gezin. Ja, dat heb je mij verteld. Ja. Mam, moet je toch even aanhalen. Goed gedaan, hoor. Die is heel lang raadslid geweest in de gemeente Bezel. Ja. Echt heel lang. En ik heb ook gezien hoeveel ze daarvoor heeft moeten doen. En had ook weer heel veel stukken lezen. En had... veel invloed kunnen hebben. Natuurlijk was de afgelopen jaren, zoals iedereen weet, de PvdA heeft wat slagen gehad. Ja. Zullen we het mild zeggen. Waardoor het ook steeds moeilijker werd om gewoon je ideeën en de wensen die je hebt eigenlijk over te brengen steeds moeilijker worden. Omdat je niet in die beslissingskant zit, zeg maar, van de raad. Als je gaat kijken naar, dat is 5 jaar geleden bij jou dat je hebt ingeschreven, lid bent geworden. Ja. Was het toen ook al meteen dat je dan actief werd? Of was het toen eigenlijk gewoon van... volgens mij heb ik namelijk ook ooit ergens een keer... Ik ga dat niet opzoeken mensen, maar ooit een keer zo'n blaadje ingevuld. En ik volgens mij ook ooit een keer lid geworden. Maar ook weer uitgeschreven, dat weet ik zeker. Oké, dat wil ik ik wilde meteen vragen, ben je nog lid? Nee, er wordt in ieder geval geen geld afgehouden. Dus dat... Oké. Ik ben niet meteen actief geworden. Ik ben toen met de lokale afdeling in Roermond heb ik contact gehad. Dat was toen al gemeente Roermond natuurlijk, Zwalmen. Ja, sinds 2007. Ja. Heel veel mensen in Zwalmen zeggen, Zwalmen blieft Zwalmen, moet ik zo maar zeggen. Hè? Dat is nog steeds wel een beetje, dat is nog steeds hoe het is. Ja. Het is ook echt een apart dorp. En apart in de goede zin van het woord. Ja. Eigen identiteit. Maar ik ben toen actief geworden bij de... Ik ben een paar jaar later pas actief geworden. Want ik probeerde toen actief te worden. Ik wilde actief worden, maar ik zat midden in mijn stage. Was nog ook eigenlijk aan het zoeken van wie ben ik een beetje als persoon daarin. Hè? Wat wil ik daarin? Ik wist wel dat de Partij van de Arbeid goed voor mij was. Maar actief worden is pas gebeurd toen ik mijn mbo heb afgerond eigenlijk. En ik denk dat ik nog sinds 2015, 16 denk ik ergens echt actief ben geworden. Ja, dus eigenlijk een jaar later, 1,5 jaar later dat je... Ja. Toen ben ik ook, toen ik met mijn HBO begon, dus ik zit nu in mijn 4e jaar, ben ik ook bij de Jonge Socialisten terechtgekomen. Dus ik ben eerst lid geworden van de Partij van de Arbeid en daarna pas van de Jonge Socialisten. Ja. En dus eigenlijk in heel veel gevallen is het andersom, maar ik heb die weg gekozen. Ja, want ik kan me in ieder geval niet heel goed herinneren, maar ik kan me in ieder geval weer herinneren van als je zo jong bent, je bent 18, je weet nog niks. Je weet weinig. Dan maak je die beslissing. Ik heb toen ook inderdaad, ik weet niet als het een beslissing is geweest, maar inderdaad ook gezegd van ik vind in ieder geval de linkerkant van de politiek interessanter dan de rechterkant. Nou, zit ik steeds meer op een ander niveau, zeg maar. Niet zozeer links-rechts te denken, maar misschien wel meer op taken of op standpunten, zal ik het zo zeggen. Tot het voor mij inderdaad meer kiezen is wat links en wat rechts valt, zeg maar. Ja. Terwijl het vroeger heel duidelijk, dit is heel erg links en dit is heel erg rechts is. Ja. Dat wordt misschien ook wel minder. Die vervanging is er misschien ook wel wat meer.
Het wordt anders. Ik denk sinds de jaren 90, dat heette toen New Public Management, om even een bestuurskundige term te gebruiken. Maar toen ging je meer zoeken naar de derde weg. Dus hoe ga je nou, hoe ga je meer kapitaal en hoe zeg je dat nou, markt en sociaal een beetje verbinden met elkaar. Hè? Vroeger links-rechts was echt of de markt of de mens, om het zo maar even heel hard te stellen. Ja. Toen werd een middenweg geprobeerd te vinden. Ja. En nee, die middenweg is niet het CDA, moet dan te zeggen. Exact, want dat, maar het is echt een andere vorm van denken. Ja. En daarin zie je dat we dingen zijn geprivatiseerd. Hè? De Post bijvoorbeeld, deze week nog in het nieuws. De PostNL en Cent toch samen gaan. En dan heb je wel weer één postbedrijf. Maar het is niet van de staat. Ja. Of het Air France, KLM. Even vliegtuigjes shoppen, om het zo maar te zeggen. Ja. Ja, dat doe ik ook wel heel af en toe. Maar dan is gewoon tickets betalen bij de KLM. Ja, nee, zie je, dus dat is toch anders, ja. Ja, ik heb niet 680 miljoen op de rekening staan. En dan moest nog wat bij, begreep ik. Ja. Volgens mij was het wel afgerond inmiddels, die 14%. Ja, gisteren volgens mij afgerond. Dat is nog best snel, moet ik zeggen. Als jij inderdaad gewoon zo snel zoveel kan binnenhalen. Ja. Dan zijn er een hele hoop mensen die er vanaf willen. Dus dat is ook een beetje vraag en aanbod natuurlijk. Maar, ja, dat is eigenlijk de markt. Ja, exact. Ja. Nee, maar ik heb in ieder geval wel altijd heel lang gezeten. Of in ieder geval de afgelopen jaren inderdaad heel erg gezeten. Dus wil ik nog PvdA stemmen bijvoorbeeld? Niet vanwege het feit dat de standpunten niet goed zijn. Maar is er iets beters? Of iets wat meer aansluit bij mijn denkwijze? Ja. En daarom ook in deze podcast en ook in gewoon überhaupt, als ik met mensen praat, ik wil er heel open in zijn. Ja, kijk, thuis in de gemeente Wezel, daar heb ik geen keus. Dat moet gewoon van mam, dat is gewoon PvdA en dat is goed. Okay. Zij staat ook nog op de lijst, alleen nu als lijstduwer in plaats van als lijsttrekker. Dus die goeie zo nog. Dus die stem krijgt ze sowieso altijd nog wel, zolang ze op die lijst staat. Ja. Maar na de vorige keer heb ik op de Partij van de Dieren gestemd. Omdat toch ook heel veel raakvlakken in zitten met de Partij van de Arbeid. Zeker. Als het op het sociale vlak gaat. Ja. Tot misschien voor mijn gevoel de PvdA wat dieper induikt op andere thema's waarvan de Partij van de Dieren zegt, ja, hier ga ik me nu niet aan bemoeien, want niet dat het een one-issue partij is, maar... maar meer one-issue dan de Partij van de Arbeid, zo maar te zeggen. Ja. Daar denk ik van, dan had ik eigenlijk liever bij de SP of bij de Partij van de Arbeid gezeten. Maar er is niet een partij die dat allemaal treft. En dat is ook geen keuze wat je kunt maken als burger zijn, want je mag maar één vakje invullen eigenlijk. Op het moment dat jij dan daaraan begint, dan weet je dit allemaal, want je hebt al een keer mogen stemmen, of nog net niet. Ja, ik heb toen de eerste keer volgens mij ook meteen gestemd. Ja. Was ik volgens mij de gemeenteraadsverkiezingen. Ja. Dan heb je ook al die dingen gezien. Je hebt dat voor je gezien en dan denk je van oké, dit is het beste wat aansluit bij mij, de Partij van de Arbeid. Of heb je ook op dat moment gedacht van nou, de keuze is zo moeilijk. Hè? De gemeenteraadsverkiezingen gaan natuurlijk over soms andere thema's, daar zullen we het daar ook nog wel over hebben, dan de landelijke thema's. Ja. Misschien voel ik me in de gemeente wel meer op een plek bij een andere linkse, verwacht ik dan, partij. Ja, ik denk dat sowieso, daar heb je het verschil landelijke politiek en lokale politiek. Lokaal gaat het toch meer over de lokale issues en dan kun je, het is bijna ideologisch, zou ik maar zeggen. Hè? Ja. Ik ben Partij van de Arbeid, omdat ik me een sociaal-democraat voel. En daar hoort een bepaalde manier van denken bij. En ik kan mij heel erg vinden in dat verheffing. Wat de VVD trouwens ook doet, maar op een andere manier bijvoorbeeld. Hè? Die doen daar veel meer de markt voor. Daar is iets van te zeggen, hè? Maar dat is gewoon anders. Niet zo goed. Ik vind het niet goed, laat ik het zo zeggen, maar ik respecteer wel de keuze. En ik ben zo eigenlijk wel... Ja, ik ben toen heel lang geweest denken, hoor. Dat is niet zomaar iets wat ik heb gedaan. Ook lid worden, dat ik van ik wil wel gewoon goed zitten. Ja. Ik wil me, klinkt bij heel stom misschien, maar thuis voelen. Ja. En ik voel me hier thuis. Ja. Maar dat is dan landelijk of gemeentelijk? Of waar begon dat dan? Ja, ik denk dat je begint vaak landelijk, denk ik. Dat is toch het eerste wat je ziet. Hè? Dat zijn de tv-debatten. Als je een beetje geïnteresseerd bent in tv en nieuws en zo, en dan kom je daar toch het snelste bij uit. En ik denk dat daar dat voor mij de doorslag gaf eigenlijk. En je hebt natuurlijk ook nog invloeden van vrienden en dat soort dingen natuurlijk die zeggen van waarom iets rug is of waarom iets goed is, om het zo maar te zeggen. Dus ik denk dat heeft bij mij wel echt invloed gehad. En naarmate je verdiept en je dan en ook op een gegeven moment word je lid en ga je toch nog meer inlezen, dan kom je er wel achter, zou ik maar zeggen. Ja. Nou ja, ik weet dat er een blad is van de PvdA. Volgens mij heeft iedere partij heeft wel een soort ledenblad natuurlijk, waarvan alle informatie op staat. Er zijn ledendagen, er zijn congressen natuurlijk.
die toch wel wat meer diepgang geven over bepaalde thema's. En waar je mee zou kunnen gaan stemmen over wat is de mening van de PvdA in dit geval. Zeker, je kan, er zijn werkgroepen voor, hè, je kan met elkaar in discussie. Dat is ook wat de PvdA zo mooi maakt. We hebben hier op deze Kamer wel eens met onze andere medewerkers en onze andere fractievolgers discussies hierover. Maar dat is een brede volkspartij, om het zo maar te zeggen. Ja. We hebben nu 9 zetels, maar we hebben nog steeds 45.000 leden, denk ik. En die leden die zijn, zal ik maar zeggen, van midden-links, om het zo maar te zeggen. Of naar echt links-links. Die eigenlijk bij de SP misschien meer op zijn plek hadden gezeten, maar toch op een aantal standpunten denken. Het wordt ook meer... Ja, die meer links zijn, zou ik maar zeggen, dan die toch meer aan de linkerflank van de Partij van de Arbeid zetten. Dus je hebt ook altijd die discussie met elkaar. Dus je gaat ook met elkaar... je kan ook echt met elkaar verschillen van mening. En dat maakt het leuk. Want je komt samen eruit ook weer. En dat maakt het tot daar die ruimte voor is in onze partij. Dat maakt het mooi. Ja. Dat betekent ook dat je van elkaar kan leren. Tot zowel iemand die... zullen maar zeggen... iemand van de vakbond die schoonmaker is, bijvoorbeeld, die is lid. Maar we hebben ook gewoon professoren die lid zijn, om het zo maar te zeggen. En als je die discussie met elkaar kan voeren, het praktische met het wetenschappelijke, om het zo maar te zeggen. Ik weet niet of ik het zo goed verwoord, maar daar kom ik nou wel bij. Duidelijk, Dan krijg je wel, denk ik, de kern voor de meeste mensen te pakken. Dan gaat het om, die hebben alle twee een dak boven hun hoofd nodig. En daar is iedereen het over eens. Ja, en inderdaad, dan is het natuurlijk waar, in ieder geval zoals ik ben opgegroeid, inderdaad heel erg over de sterkste schouders dragen de zwaarste lasten. Ja. En wat jij dan bijvoorbeeld aanhaalde, zo'n belastingdienst met zo'n... we hebben eigenlijk geen optie, want dit is nu eenmaal het systeem en dit is eenmaal dus de regel. Nu ingevoerd. Dus we gaan deze mensen niet kunnen helpen, want we hebben geen uitzonderingsregel toegevoegd in de code. Ja. Dat is natuurlijk iets waar ik in ieder geval ook wel zeg, mee ben opgegroeid op die denkwijze. Ja. Inmiddels heb ik kleine 10 jaar, iets meer denk gewerkt in de detailhandel. En dan merk je toch op sommige plakken dat je denkt, ja, maar dit klopt niet of dit werkt niet. En dan ga je eens verder kijken dan alleen de PvdA. Niet om de PvdA te bashen nogmaals, maar nee, geen probleem. Er zijn andere partijen die misschien op dat ene vlakje waar jij anders over nadenkt en dan een ander punt hebt. En op een gegeven moment, maak je daar een keuze in welke je aan links of rechts of midden of waar dan ook wilt stemmen. Maar ga in ieder geval stemmen. Ja. Nu komen de provinciale statenverkiezingen. Zeg ik in één keer goed, hè? Ja, zeker. Statenverkiezingen eraan. Dat is, jij weet die datum. 20 maart. Kijk, dat had ik ook kunnen weten, want dat is mijn zus jarig. Ik hoop ik hebben we alle 2 wat te vieren. Ja, dat hoop ik ook, denk ik ook. We hebben net even kort over landelijk gehad. Ja. Jij bent begonnen in de gemeente. Ja. En daartussen zit eigenlijk gewoon 1 grote speler. En dat is ook waar we nu letterlijk zitten, in het gouvernement. Dat is de provincie. Je zegt al, je hebt ooit een keer je keuze gemaakt, toch grotendeels op de landelijke thema's. Ja. Dan kom je werken bij de provincie, terwijl je ook al wat hebt meegekregen uit de gemeentekant natuurlijk. Wat is het verschil? Wat maakt het verschil tussen die 3? Het klinkt toch zomaar andere bevoegdheden. Ja. Punt, weet je gaat, einde vraag. Einde vraag. Ja, maar je gaat... maar het gaat om heel veel andere dingen. De gemeente... ik ga hem even chargeren, dus ik ga hem even misschien wat overdrijven. Maar de gemeente, als je daar wil, dan kun je over elke stoeptegel discussiëren. Ja. Om het even, ik overdrijf misschien iets, maar dat is wel even... De provincie gaat toch over andere dingen. Hè. Dan gaat het over het openbaar vervoer bijvoorbeeld. Daar kun je als gemeente wel iets mee, maar ook wel niet echt, want dat is gewoon provinciaal afgesproken. Hè. Dat heet een concessie, dus Arriva mag hier het openbaar vervoer doen. Dus de Maaslijn die in Reuver komt en in Zwalmen, maar ook hier de Heuvellandlijn bijvoorbeeld, of noem maar op. Dat doet de provincie. Dat is net iets groter. Het raakt sowieso meer mensen, want het gaat boven de provinciegrenzen uit. Of gemeentegrens uit. Dus dat eigenlijk. Dat is toch weer een ander niveau. Je bent met andere dingen bezig. Maar nu moeten wij kiezen. Mogen wij kiezen? Nee, moeten. Ik vind dat we moeten, maar we mogen in Nederland. Wij mogen. In België moet je. En in België mag je. Nederland mag je. Ja. Maar eigenlijk zou je moeten, natuurlijk. Want je wilt zoveel mogelijk mensen die eraan mee kiezen. Want daardoor krijg je een eerlijkere stem te zien. Als alleen maar rechts zou gaan stemmen dan, en links zou thuis blijven. Dan hebben we een probleem. Ja, terwijl die mensen ook mogen stemmen. Dus mensen gaan stemmen op 20 maart. Dus heel even gaan naar een hokje toe. Maar
je van tevoren inlezen is nog veel belangrijker eigenlijk. Want alleen maar gewoon stemmen is natuurlijk niet de bedoeling. Want dan is het gewoon een kruisje zetten en hopen dat het goed is. Ja, dat is een bolletje inkleuren. En de vraag is natuurlijk, waar heb je behoefte aan met inlezen? Hè? Ja. Wil je alle programma's lezen? Succes. Want dat is veel. Ja, ik ben met eentje begonnen. 30 pagina's. Ja. Met toch wel alleen kaal tekst. Geen plaatje tussen of wat dan ook. Nee, een beetje uitleg of een beetje kadering. Ja, wat je bijvoorbeeld kan doen is kijken naar de speerpunten. Dus echt de bullet points. Pak die dan uit. Ga niet die tekst lezen, want we hebben ook wel, er wordt wel een verhaaltje ook gemaakt. Dat is voor de mensen die echt heel enthousiast zijn en dat willen lezen. Maar als je gewoon even zegt, ik wil snel even kijken. Of doe een stemwijzer, maar kijk dan even de bullets. Ja. Want als je dus hebt over het provinciale, dan zitten er een aantal grotere topics in. Zoals ik het begon te lezen. Ja, ik corrigeer me even. Okay. Andere topics, zou ik maar zeggen. Want iets wat voor jou in die gemeente speelt, wat misschien heel klein is voor de een, kan heel concreet zijn en heel groot voor de ander natuurlijk. Hè? True. Dus ik ga er zit wel een nuance in. Maar het heeft vaker te maken met meer mensen. Ja, en het is opgedeeld inderdaad in dus een aantal segmenten. Ja. En zoals ik het las, en dat ligt misschien aan mij, maar dat kun je misschien wat iets meer duiding aan geven. Het is ook heel erg oppervlakkig en algemeen. Zo'n verkiezingsprogramma. Je zou er in principe alle kanten mee op kunnen, zonder dat er echt duidelijk in staat. In tekst, hè? Niet zozeer in de bullet points, maar gewoon in de tekst. Ja. Je kunt, daar staat niet in van wij gaan dit doen. Er staat meer in van dit is een mogelijkheid. Of dit is de kant die wij op willen. Ja, exact. Meer een visie. Ja, ik heb wel eens, dit is onze visie voor de provincie Limburg. En dat is ook echt onze visie. Dat is wat wij willen bereiken voor de mensen. Maar aan het eind van de rit, dat is na 20 maart. En ik ga er even van uit. Hè. We hebben volgens mij 47 zetels in het Limburgs parlement. Wij gaan niet alle 47 zetels gaan we innemen. Het zou een hele vreemde verkiezingsuitslag zijn. Oh, dan vier ik feest hoor. dat niet alleen. Maar dan kunnen die muurtjes eruit. Ja, ja. Nee, zeker. Dan hebben we een grotere kamer nodig. Ja. Maar je moet uiteindelijk wel samenwerken met andere partijen. En dat is het ook echt. Het is echt samenwerken. Want je zit allemaal voor een bepaalde groep of een bepaalde. Dus de kiezer heeft gekozen omdat ze jouw visie de beste vinden. Maar dan moet je samenwerken. En dan kun je niet alles, om het zo maar te zeggen, binnenhalen. Dan moet je gewoon met elkaar zeggen van, nou, hoe kunnen we hier samen nou mee vooruit? Ja. Hoe kunnen we samen onze visie combineren voor een visie voor heel Limburg? Die recht doet aan iedereen, zou ik maar zeggen. En ook niet alleen aan de partijen die dan de coalitie vormen, dus die de meerderheid hebben. Maar je moet ook respect hebben, want dat is democratie uiteindelijk voor mij. Ook respect voor de minderheid. Dus ook rekening houden met die minderheid. En ook, niet gunnen is het verkeerde woord, maar dat je wel zegt van, nou, ik snap waar je vandaan komt en ik neem je mee. Ja. En daar heb je misschien beter over nagedacht. Dus dan gaan we die kant op. Is dat een beetje het idee? Dus op het moment dat mensen die partijprogramma's, misschien een aantal, hoeft niet allemaal, maar een deel te lezen, want ja, je weet meestal een beetje, je smaakt wel een beetje. Ja. Dan lees je dus eigenlijk iets waarvan je, gaat weer heel stom klinken, weer negatief, maar wil ik niet zijn, maar je leest iets waarvan je zeker weet, dit gaat hem niet worden. Want er zal altijd een middenweg gekozen worden, of een compromis gesloten worden. Of zijn er ook echt standpunten die 1 op 1 overgenomen worden uit zo'n... Ja, je kan zeggen, dit is een breekpunt, dus als dit punt van ons er niet in komt, dan doen wij niet mee. Dat zou je kunnen doen. Dat is een keuze die je maakt, ook met onderhandelen met elkaar natuurlijk. Maar je kan niet alles breekpunt maken bijvoorbeeld. Hè? Dat werkt niet, want dan kom je nergens met elkaar. Ja. Dus nee, je zou wat water bij de wijn moeten doen, om het zo maar te zeggen. En dat is soms heel rot. Ja. En dat is niet leuk. Als je kijkt naar de PvdA landelijk, dan zag je ook het resultaat daarvan, van water bij de wijn doen. Dan werd je afgestraft. Even los van ik vind dat niet terecht, maar even los van of het terecht of niet terecht is. Ja, het is gebeurd. Het is gebeurd. Ja. En voor die mensen is het heel terecht. En ik snap dus ook waarom het is gebeurd. Ja. En dus ik snap het, ja. En dat maakt het wel iets om van te leren en mee te nemen. Maar de provinciale verkiezingen zijn altijd 2 jaar na de landelijke verkiezingen? Om en nabij? Nee, laat ik zo zeggen. De provincie, een kabinet kan vallen. Ja. Dus dan heb je vervroegde verkiezingen. Ja. En dat is in Nederland nogal vaak gebeurd de afgelopen 15 jaar, 20 jaar. Ja, alleen zijn opgegroeid is dat vaak gebeurd. Ja. Dat is alleen maar gebeurd. Het laatste kabinet was het enige kabinet wat de rit uitzat. Dus dat is een unicum, lijkt het zo, ook voor mij. Ja. Maar provinciaal, je kan wel vallen, maar dan zijn er geen nieuwe verkiezingen. Dus, want de provincie kiest ook
Eerste Kamer bijvoorbeeld. Hè? Dus ook weer een stem naar Den Haag dadelijk toe. Wij gaan die kiezen. Dus stel ik word gekozen, dan mag ik ik weet de datum niet, maar dan mag ik hier in huis een bepaald velletje inkleuren en zeg ook een bolletje inkleuren. Dus mag ik stemmen. Dan mag ik natuurlijk op iemand van de Partij van de Arbeid. Hè? Dan leveren wij een senator, om het zo maar te zeggen. Je zegt natuurlijk. Is dat natuurlijk? Wat, dat ik op iemand van de Partij van de Arbeid stem? Ja, tuurlijk. Ja, nee, ja. ja. Voor mij wel. Ik weet niet wat iemand anders kleurt. Daarvan zijn het verkiezingen. Ja. Wij kiezen indirect, zou ik maar zeggen. In Nederland kiezen indirect de Eerste Kamer. Dus je mag ervan uitgaan dat een stem op... dat een stem op mij ook een stem op de Partij van de Arbeid in de Eerste Kamer is. Ja, ja nee, ik weet niet waar ik dat gelezen had of waar het precies op sloeg, maar dat was inderdaad die reactie daarop eigenlijk. Het is heel normaal om dat te vinden, hè, tot het dan ook automatisch richting dezelfde partij gaat. Ja. Maar je kiest natuurlijk als individu. Dus jij zou kunnen zeggen, binnen Limburg vind ik de Partij van de Arbeid het beste. Buiten vind ik dat elders. Dus ik zou ook nog kunnen zeggen van ik stem iets anders. Dat zou in theorie kunnen. Volgens mij kan het theoretisch, maar ik zit zo in de wedstrijd. Voor mij is het ik ben een sociaaldemocraat. Hè? Ja. En de Partij van de Arbeid is een sociaal-democratische partij. Dus ik ben er zo van overtuigd dat dit het beste is. Beste keuze, ja. Of in ieder geval, dat is mijn keuze. Ja. Die mensen gaan 20 maart naar de stembus. Die hebben zich ingelezen. Die hebben een aantal partijen bekeken. Die komen... die krijgen ze een blad uitgereikt. Nadat je controle hebt gehad en je blaadje hebt ingeleverd. Ja. Je krijgt je stembiljet. Want tevoren neem je legitimatie mee, niet vergeten. Want dan mag je weer terug naar huis. Ja, en ze zijn best coulant, dus je mag 5 jaar verlopen hebben of zoiets, maar neem hem mee. Dus normaal is het niet geldig, maar vandaag, om je toch te laten stemmen, is die geldig. Hè? Dus denk eraan. Dan krijg je zo'n stemlijst voor je. En eigenlijk is het niet handig om dan nog te gaan nadenken over wie je wilt stemmen. Eigenlijk is dat beter om dat thuis even te doen. Ja, toch? Ja. Die stemlijst krijg je ook thuis, mensen. Gewoon in je brievenbus. Ja, je krijgt je stempas en daar zit ook een lijst bij met op wie je kan stemmen. Dus dan ik heb alleen maar stempas gehad. Ik heb niet mijn stemlijst gehad. Heb je geen kieslijst gehad? Nee, ik heb alleen mijn stempas gehad. 2 stuks. Eén voor de waterschappen en eentje voor... Ja, waterschappen zijn natuurlijk ook. Ja, nee, zeker. Daar kan ik niet verder op induiken. Ik heb het gevraagd, mensen. Misschien tot ooit een keer iemand daar nog over kan komen praten, want ik snap het nog steeds niet. Nee, kunnen we regelen. Ik weet misschien wel een paar namen voor je. Kijk eens aan. Ja. Verdiep je daarin dus niet alleen op de standpunten, maar ook op die kandidatenlijst. Op wie wil je dan stemmen? Ik weet dat mijn moeder altijd stemt op de eerste vrouw op de lijst. Ja, snap ik. Ja. Dat vindt zij belangrijk. Ik vind dat niet belangrijk, in ieder geval niet in mijn keuze daarin. Ik stem mijn moeder, die staat als laatste op de lijst, dus die gaat niet op. Op het moment dat jij op de landelijke stemt, kun je met voorkeur stemmen het parlement in. Geldt dat ook voor de provincie? Ja, en ook voor de gemeenteraad. Oké. Dus afhankelijk aan de grootte van je gemeente of provincie, kun jij ook op voorkeur gekozen worden. En in Limburg is het zo dat 1/4 van een zetel is. Dus 1 zetel hier om 1 zetel te krijgen van een partij. Moest je vorige keer, met de opkomst van vorige keer, dus even alles in 4 jaar geleden, 8.800 stemmen hebben voor 1 zetel. Oké. Voor de snelle rekenaars onder ons, als je dat keer 47 doet, dan kom je uit op het aantal uitgebrachte stemmen, ongeveer. Oké. Iets meer, iets minder, want je hebt kan zijn, maar technisch gezien een restzetel hebt, maar dat is niet belangrijk. 1/4 daarvan, dus 2200 stemmen, was een voorkeurszetel. Dus dan word je op je kop gekozen. Oké. Ja. Is dat dan belangrijk voor iemand zoals jou? Of is het PvdA belangrijk? Om op voorkeur gekozen te worden, bedoel je? Of? Ja, om überhaupt op want je staat nummer 4 op de lijst. Ja. Dat betekent dat er een reële kans is dat je erin komt. Ja. Volgens de huidige, zoals het nou eruit ziet, hè, laten we even uitgaan van het huidige aantal. Als wij gaan voor 6 zetels, hè, dat hebben we ook overal gezegd. Ja. Maar stel we blijven 4, dan kom ik er volgens de huidige verdeling gewoon in, ja. Zeker. En dan zou iemand lager dan jou meer stemmen moeten hebben om dan nog jouw plek te kunnen innemen, maar over het algemeen. Je gaan er 6 halen, dan zit je daar sowieso eigenlijk wel in. Ja. Maar dan maakt het dus niet uit als je nou op nummer 1, 2, 3 of 4 stemt. Ja, weet je, dus vaak zie je, en dat is wat je ziet, dat lokaal stemmen mensen op een lokale kandidaat. Hè? Ja. Dus iedereen uit Zalmen stemt op jou?
Ja, laten we het en Roermond, want het is gemeente Roermond. Ja, nee, ik ben de kandidaat voor inderdaad, ik ben de hoogste kandidaat uit Midden-Limburg van de Partij van de Arbeid. Dus Roermond, Roerdalen. We hebben wel kandidaten in bijvoorbeeld Ex-Susteren zitten, 2 kandidaten. We hebben kandidaten in Weert zitten. We hebben nog 2 andere kandidaten uit Roermond trouwens, maar die staan lager op de lijst. Shout-out naar Richard en Heido, om het zo maar te zeggen. Goed zo. Ja, dus... maar nee, ik ben inderdaad de hoogste kandidaat in Midden-Limburg. En daar ben ik echt wel trots op ook, dat ik dat mag zijn. En wat we net in het begin al aanhaalden, zo jong. Ja. Hè, de meeste mensen op de lijst zijn ouder dan jou. Ja, en toch, onze top 10... Valt wel mee qua leeftijd. Is echt jong. Ja. En ik ben echt... Het is ongelooflijk eigenlijk. Ik ben zelf 23, maar ik heb bijvoorbeeld Omar uit Sittard. Omar Alatal. Die is 24. Ja, ik hoop dat ik het goed zeg, Omar, 24 volgens mij. Jonger is altijd goed, toch? Ja. Ik schat je jonger, Omar. En we hebben Lianne uit Maastricht. En echt ook nummer 4 in Zuid-Limburg, om het zo maar te zeggen. Ja. Die is 30. We hebben, is politiek gezien nog super jong. Ja, zeker. En Lianne, Lianne is gewoon jong. Laten we dat even... Ja. Ik ben oud. 33, ja. Dat is de grens. Maar ook als we gaan kijken naar bijvoorbeeld... we hebben Stef en Melat. Die zijn volgens mij 18, 19. Alle 2 die staan in de top 10. Alle 2, dus... Ja, je haalde net heel kort aan. Daar ging je net even iets te snel overheen. Ja. Je hebt Zuid en Noord. Ja, je hebt... Wat is daarmee? Ja, want die lijsten komen niet exact overeen. Nee, zeker niet. Je hebt 2 lijsten, om het zo aan. Je hebt in Noord-Limburg. De grens is eigenlijk Ex-Susteren. Alles boven Ex-Susteren en alles boven Ex-Susteren is Noord-Limburg. Ja. En alles beneden Ex-Susteren, dus vanaf, denk ik, volgens mij is Sittard dan, en is Zuid-Limburg. En daar heb je dus 2 lijsten. De Partij van de Arbeid heeft de keuze om 2 lijsten te maken. Want je mag kiezen. Dus je mag ook zeggen, we hebben 1 lijst voor heel Limburg. Of we hebben 2 lijsten. Maar dan is het dus eigenlijk de bedoeling, als je dan 2 lijsten maakt, dat je meer stemmen krijgt, omdat op de 2 verschillende lijsten andere namen staan uit die regio. Ja, je hebt de lokale kandidaten, zou ik maar zeggen, meer. Ja. Dus je hebt... je zet meer mensen op de lijst in principe. Dat is wat je doet. En je geeft dus ook meer de mogelijkheid weer om lokale mensen erop te zetten. Ja. Dus je geeft ook weer mensen. Maar is het dan ook zo dat jij dadelijk heel veel te vinden bent in regio Roermond om stemmen te trekken? Dat jij met je mooie rode jasje en je rode rozen op pad bent? Ja, en koekjes van huisjes, want ik ga ook voor meer betaalbare woningen, dus die heb ik ook nog. Ik geef mensen ook iets te eten. Ik ben veel in Roermond en Zwaluwen te vinden. Daar heb ik ook mijn campagne afgetrapt. Ja. Maar ik heb ook een fietsactie samen gedaan met, als jonge socialisten hebben die gedaan, samen met onze afdeling Arnhem, Nijmegen en Brabant voor de Maaslijn. Dus ik heb een 50 kilometer gefietst van Venray naar Nijmegen. En ik fiets normaal alleen naar het station. Dus dat is dan een stukje verder. Dus dat deden we op tandems, Lodewijk Asscher erbij. Dus ik ben door heel Limburg te vinden. Maar ja, ik ben wel ook de kandidaat voor Midden-Limburg, om het zo maar te zeggen. Hè. Dus je gaat zien dat daar meer stemmen vandaan komen. Omdat ik daar ook woon, ik ben daar opgegroeid. Hè. Dus meer mensen kennen je. Ja. Net zoals dat voor andere mensen geldt in de rest van Limburg. Hè. Dus dat is gewoon zo. Ja. Ik denk dat we in ieder geval wel in dit half uurtje goed gekaderd hebben wat jij doet, wie jij bent, wat de Partij van de Arbeid doet. Ja. Ik denk dat we dan even gewoon naar die thema's gaan die we genoteerd hadden. Zullen we makkelijk beginnen voor jou? Duurzaamheid? Ja, dat is, daar heb ik een stageonderzoek naar gedaan. Dat vind ik ook wel echt... jij hebt de onderwerpen aangedragen, dus dat is prima. Dus dat zijn een paar dingen. Hè, van wat wil je daar precies over weten? Want dan ik kan heel lang praten, hoor. Ja. Nou, de opnameapparatuur zegt nog 7 uur, dus we hebben nog even. Die kan iets langer, die kan minder lang mee, denk ik. Is het een uitdaging? Nee. Ik moet daar nog even gaan sporten. Geen 50 kilometer fietsen, maar wel anders doen. Snap ik, duurzaamheid is natuurlijk een van de belangrijkste thema's wereldwijd op dit moment. Je komt natuurlijk vanuit de festival- en de clubwereld. Daar is natuurlijk veel over bezig. Wat is duurzaamheid en hoe kun je dat meten? Maar ik ben natuurlijk ook gewoon inwoner van Limburg, van Nederland. En daar wordt eigenlijk steeds meer op gepusht in ieder geval. Dat hoeft niet zozeer te zijn vanuit provincie of vanuit gemeente, maar toch dat er meer duurzaamheid moet komen. En misschien valt het aan de ene kant de bewustwording bij mensen.
als de andere kant bij hoe kunnen we duurzaam investeren in woningen, waar jij natuurlijk net ook al iets over zei. Ja. En hoe kunnen we duurzaam omgaan met de maatschappij. Ja. Niet zozeer voor de jongeren, maar wel voor de nieuwgeborenen, zeg maar. Ja, maar ook voor iedereen, hè? Uiteindelijk voor iedereen, maar je doet het natuurlijk voor de nieuwe generatie. Ja, je wilt op de lange termijn ook dat iedereen hier kan blijven wonen. Ja. Hè? Het is niet zo dat jij, weet je, het is net als je een auto leest, of leest, misschien een slecht voorbeeld, maar niet dat je het netjes achterlaat voor de volgende gebruiker. Hè? Dus als je in de trein zit, om maar even duurzaam te zijn, dat je ook je coupé niet een tering zou je maken. Ja, je bent een stuk duurzamer dan mij, want ik kwam met de auto en ik rijd diesel. Dus, je rijdt veel dus. Ja, ik rijd inderdaad heel veel. De afgelopen tijd wat minder vanwege de stage. Maar ik moest inderdaad iedere dag op en neer naar Hasselt. Dus het was inderdaad gewoon heel onlogisch. Ja, dat is een eind. En met openbaar vervoer, helaas is dat nog niet goed geregeld in Nederland en België om die koppeling goed te krijgen. Oh nee, onze drie landen trein is op dit moment een 2 landen trein. Ja. Dus Duitsland, Nederland in plaats van Duitsland, Nederland, België. Ja. Dus, maar als ik dan over duurzaamheid heb, wat is dan vanuit de provincie en dus vanuit jullie standpunt als PvdA belangrijk om op in te zetten voor de komende jaren? Is dat gewoon, we gaan alles tegelijk doen? Of is dat meer zo van, we moeten eigenlijk gewoon bij de bewustwording beginnen? Want dat is er toch bij een hele hoop mensen ook nog niet. Ik heb wel het idee dat die bewustwording, als je gaat zien naar de klimaatstakers bijvoorbeeld, die is er wel. In ieder geval, als ik voor mijn generatie spreek, die is er. Ik heb wat oudere ouders, dus als ik naar mijn vader en moeder kijk, wij hebben zonnepanelen thuis al jaren. En ik denk, ze zijn te duur. Ja, ik val er tussenin, qua leeftijd. Ja, ik heb ook geen werk, dus dat voor mij investeren in mijn huis is heel moeilijk. Ja. Ja, natuurlijk, iedereen moet zonnepanelen hebben. Iedereen moet een waterpomp hebben en dergelijke. Maar kijk, een warmtepomp is nou nog gewoon ontzettend duur. Hè? Ja. Het kan wel, het gaat vaak, je kan hem terugverdienen. Maar dan is de vraag, hoe kom je aan dat geld voor die eerste investering? Mm-hmm. Dus dan zou je als provincie kunnen zeggen, laten we daar nou eens mensen mee helpen. Dat wij bijvoorbeeld zeggen, dat wij die warmtepomp voorfinancieren. Dat kan zijn door een lage lening. Of met laag bedoel ik ook echt gewoon dat je alleen de inflatierente of iets dergelijks. Ja. Zodat de provincie geen verlies erop draait, maar in ieder geval wel een helpende hand reikt. Ja, dat is het. Niet dat je het gebruikt om winst te maken, maar eigenlijk om mensen te helpen. Ja. Dat zou je bijvoorbeeld kunnen doen. En wat ik ontzettend cool vind, vind ik echt een Limburgs energiebedrijf. Dus vroeger had je Ascent, hè? Dat is verkocht ondertussen. Daarom zijn we als provincie hebben we echt wel heel veel geld. 1,1 miljard nog over van de Ascent gelden. Oké. Daar mogen we niet alles van uitgeven, want we hebben gezegd minimaal 1,1 miljard houden wij in reserve. Oké, maar dat is ook logisch. Je wil niet allemaal in keer op. Ja. Maar stel je gaat een eigen energiebedrijf oprichten en je gaat mensen bijvoorbeeld helpen. Stel je wilt een windmolen neerzetten. Even los van of je een windmolen tof vindt in je achtertuin, ja of nee. Die discussie gaan we niet voeren. Die discussie dat kunnen we echt uren doen. En dat wordt ook gedaan hier in huis. Hè. Maar dat is ook goed. Daar worden jullie voor betaald, zeggen we dan toch? Of niet? Ja, je wordt niet betaald. Je krijgt een vergoeding. Okay. Maar ook dat, even los daarvan, er zitten hier mensen die werken daar elke dag voor. Dus je hebt hier gewoon ambtenaren zitten die... Maar dat is oké, maar ik bedoel, totaal niks negatiefs. Ik ben alleen maar blij met mensen die daarover willen nadenken. Ja, maar je merkt hoe ontzettend veel, vooral ook tijd hierin gaat zitten. Ook voor de mensen. Ik ben daar echt van geschrokken hoeveel... Ja, ik zou zeggen, we kunnen morgen beginnen met bouwen. Ik weet een heel mooi plekje. Knal maar vol en doe maar. Voor een windmolen? Voor een windmolenpark, maar maakt het niet uit. Waar wil je hem hebben? Net voorbij Roermond, zeg maar. Daar ligt je wil een zwalmen? Nee, de andere kant op. Langs de snelweg. Ja. Want dat ligt nu boerenlandschap. Mm-hmm. Die kun je opkopen. Ja. Theoretisch kan dat. Ja, dat kan. Niemand heeft er last van, want er zijn niet daadwerkelijk wijken langs meteen. Nee. Iets verderop wel, maar dat op een gegeven moment... kijk, dan kilometers natuurlijk gehad. Daar heb je de hele technische discussie van hoe ver mag een windmolen bij mensen. Ja. Maar dat is natuurlijk... Daar heb je wetgeving voor. Maar jij zegt een energiebedrijf. Ja, en wat ik daarmee vooral bedoel is, kijk, als jij wilt dat mensen gaan verduurzamen, dan moet je niet zoals nou gebeurt, en dan heb ik vooral kabinetbeleid, de lasten bij de burger leggen. Hè? Dus de energierekening is deze maand, jij hebt een eigen huis, zei je net? Ja. En dan weet je hoeveel die omhoog is gegaan. Yep. Ja. Ik heb de verwarming uitstaan, mensen. Ja, hij kwam binnen met een jas aan. Ja. Maar dan moet je dus echt gaan kijken naar bijvoorbeeld, hoe kun je ervoor zorgen dat die mensen daar echt van gaan profiteren. Dan kun je zeggen, we gaan een Limburgs energiebedrijf doen.
En wij financieren bijvoorbeeld die inkoop om je als corporatie in te kopen, bijvoorbeeld, financieren we voor. Of wij gaan die neerzetten. En daar kun je nog de keuzes in maken. Maar je zou bijvoorbeeld kunnen zeggen van, nou, en in plaats van dan die rente te betalen daarop, of de lening terug te betalen, weet je wat, wij gaan de winst daarvan, die houden wij bijvoorbeeld voor een tijdje. Dat zou je theoretisch kunnen doen. Ik zeg niet dat dit de vorm is, maar het is een vorm. Die winst hou je dan vast even, zou ik maar zeggen, tot het terugbetaald is. En die mensen krijgen ondertussen wel de gratis stroom van dat ding. En daarna, als die afbetaald is, dus het inkoopbedrag voor die corporaties terugbetaald, dus hun deel van de stroom en zo is allemaal terug, dan krijgen ze dat geld. Dat zou ook ontzettend goed zijn. Dan heb je dus aan je rekening gaat omlaag. En je maakt uiteindelijk krijg je je eigen geld op een goede manier. Ik weet niet, hoe erg into tech ben jij? Oké, ik weet niet hoe ver je wil gaan. Nee, ik ben geen specialist. Nee, maar als ik dan nu Elon Musk zeg, die heeft in Australië natuurlijk onder andere zo'n heel farm neergelegd. Ja. Is dat dan wat ik voor me moet stellen? Ja, de vraag is, kijk, Limburg is een van de moeilijkste provincies op het gebied van windenergie. In het midden, ja, het is dicht bevolkt vaak. Hè? En je hebt heel veel landschappen die beschermd zijn, dus waar je het niet mag doen, ook met natuurregels en noem maar op. Dus de vraag is, in hoeverre kan je het? Dus wij geloven er ook in als Partij van de Arbeid dat je moet gaan kijken naar innovatie. Dus slimme manieren om het te doen. Dus dat betekent dat je niet het voor je uit moet schuiven, maar dat je moet nou beginnen. Ja. En dat je ook echt wel windmolens neer moet zetten en ook echt wel zonnepanelen en al die dingen moet je gewoon doen. Ik weet niet, kijk eens even achter je, want het begint te regenen. Dus zoveel zon hebben we op dit moment niet. Iets met waterstof. Iets met waterstof. Nee, maar is dat, wanneer is het dan rendabel? Want als je dat als provincie wilt opzetten, dan moet die rekensom natuurlijk ook gemaakt worden. En is dat dan allemaal gedaan voordat je zo'n beleid, in ieder geval voordat je het in je... Ja, je komt wel met een onderbouwd voorstel natuurlijk. Ja. Je moet eerst ook zo'n energiebedrijf moet je onderzoeken welke vorm is haalbaar. En ja, ik heb daar ook hier nou niet het antwoord op van welke vorm willen we, wat is sterren. Hè? Maar ik geloof erin tot daar echt wel de mogelijkheid ligt om het voor iedereen bereikbaar te maken, zeker. En wat is dan het verschil tussen het feit dat de provincie dat zou moeten doen ten opzichte van een eigen bedrijf? Ja. Iemand die dat... wat er nou bijvoorbeeld gebeurt, we hebben in Limburg op dit moment 6 windmolens staan. De rest is nog in aanbouw. En we moesten er meer hebben voor 2020. Nou gaan we dat misschien nog halen, misschien net niet. Om meer windmolens neer te zetten. Dat zijn afspraken met het Rijk. Maar je hebt nou die 6 windmolens. Ik weet even niet waar ze staan. Maar 3 daarvan, die winsten, die gaan naar Japan. Dus dat heeft Toyota of zo heeft die opgekocht. Ja, ik zeg het echt. Ja. Dit is echt. Dit is geen grap. Dit stond... Ja, dit is door een bedrijf in Japan. Volgens mij is het Toyota of een bedrijf in ieder geval opgekocht. En dan zie je dus tot die winsten. Dus de mensen hebben dan het profijt niet van. Nee. En ik geloof erin dat als jij daar profijt van kan hebben, dan zie je ook de meerwaarde ervan in. Hè? Dus dan is het niet alleen, die roddingen die staan in de weg, maar je krijgt er wel stroom van. Ja. Dus dan is het eerlijker. Je dan rekening gaat met zoveel naar beneden toe. En dan pik ik het wel tot ik 3 kilometer, 4 kilometer op een paal zie staan. Ja, en de vraag is natuurlijk hoe belastend vind je zo'n paal? Dus hoe rot vind je zo'n paal ook weer? Ik vind een windmolen niet per se lelijk. Nee, ligt eigenlijk aan een locatie. Exact. Je kunt zo net verkeerd neerzetten. Als je door België of door Duitsland rijdt, dan zie je er een hele hoop meer. Dan dat we dat hier zien. Ja. En inderdaad ook op vaak logische plekken langs snelwegen, dan maakt het toch niet uit wat er staat. Ja, in ieder geval een stuk minder. Ja, en dan kun je het daar prima neerzetten. Maar dat is natuurlijk een stukje duurzaamheid die dan vanuit de provincie gedaan zou kunnen worden. Door inderdaad een energiemaatschappij te beginnen. Ja. Dat mag zomaar? Of is daar ook nog heel veel wetgeving voor nodig? Want ik kan me voorstellen met die privatisering wat je zei van... Ja, we hebben op dit moment wij investeren als Limburg, we hebben 2 regelingen als Limburg. Niet een energiebedrijf, maar we investeren wel, om het zo maar te zeggen. Dus we hebben de regeling duurzaam thuis. Dat betekent dus als jij zonnepanelen wil, dat jij via de provincie kan financieren of voor betere isolatie. Zodat dus dat is één ding, dat doen we al voor. En dan kun je toch de BTW terughalen of zoiets was de regeling en dan... heb je nog een beetje voordeel van? Volgens mij zoiets. Dit is een lage lening, zou ik maar zeggen. Dus voor de provincie voordeliger dan om het te doen, dan om het op de bank te laten staan. Want je rente is uiteindelijk toch meer, want de rente per bank is niet heel, maar dat weet ook iedereen. Ja. En als je gaat kijken naar bijvoorbeeld, we hebben nog een regeling, dat is echt voor het LEF, Limburgs Energiefonds. Okay. Daar kunnen bedrijven kunnen daar echt een aanspraak op maken om bijvoorbeeld te verduurzamen of...
te investeren in duurzaamheid. En als de laatste vraag om dit thema, want we moeten daar niet uren over praten, ondanks dat dat wel kan. Ja, zeker. Dat las ik ook in het programma, tot het gaat over de grote spelers in Limburg. Ja. De DSM's en de... Ja, je hebt Gemmelot, die hebben een apart stoeltje aan de klimaattafels, want die gebruiken gewoon zoveel energie. Ja. Die wil je natuurlijk ook meehelpen. Dan doe je dat voor dat verduurzamen van hun, waar hun profijt van hebben. Mm-hmm. En uiteindelijk heeft de inwoner van Limburg daar ook profijt van, omdat je gewoon schonere lucht omheen krijgt. Zeker, ja. En geen gele gloed die er af en toe op ligt. Ja, je hebt... Wat daar heel lastig in is, wij hebben volgens mij afgelopen laatste statenvergadering, daar is nog een discussie over geweest, tot de provincie gaat mee investeren in het verduurzamen van die bedrijventerreinen. Mm-hmm. Er was toen ook nog een clash, daar waren partijen het niet mee eens. Ja. Omdat die zeiden van, weet je wat, bekijken eens even lekker, hè? Die bedrijven die maken zoveel winst, die kunnen het zelf betalen. En wat wij toen ook hebben gezegd in die vergadering volgens mij, even uit mijn hoofd, is dat kan. Maar die bedrijven gaan misschien niet zelf doen. En als wij bijvoorbeeld, stel we komen met een ontzettend goede oplossing en wij hebben 10% meegefinancierd, dan gaan ook de winsten van die oplossing voor 10% terug. Dus dan krijgt de burger ook zijn geld terug. Dus royalties of zoiets. Nou, als je dat op de muziek betrekt, ja zeker. Ja, dus je investering krijgt terug. En als je dat doet, dan is het ook voor iedereen, dus goed uit te leggen aan mensen. Iedereen snapt dat. Mm-hmm. En ik denk dat je gewoon echt goed bezig bent. Je maakt de goede keuzes. En je wil de goede keuzes maken. En dan is dan de allerlaatste vraag voor mij, maar dat geldt voor alles. Waarom is dat dan nog niet gedaan? Wat houdt er dan tegen? Is dat dan het feit dat er te weinig technologie is om het nu nog mogelijk te maken? Of is er te weinig geld? Of is het de bedrijven die zeggen van ik vind het leuk dat je iets mee komt, maar dit is te weinig wat je me biedt? Of ik stel me iets voor. Hè? Ja, dat is het lastige hieraan. Ik denk dat het is nooit één ding. Okay. Dat ik een beetje een rot antwoord en zeggen van niet zeggend antwoord, maar het is nooit één ding. Dus je moet per geval kijken. 5 jaar geleden hadden we nog geen klimaatmars van jongeren. Die hebben we nou wel, weet je. Het is een stukje bewustwording wat jij zei, waarvan ik denk dat die voor een groot gedeelte dan nou is. Ik zeg niet helemaal, maar hij is er voor een groot gedeelte. Misschien moeten we nog wat daar extra aan doen. Maar dat heb je. Ik denk dat je daar ook in de laatste 4 of 5 jaar daar steeds meer... je leert nieuwe dingen, een stukje technologie. Je hebt bepaalde doelen om te halen. Dus tot 2020 moesten wij 95,5 megawatt windenergie in Limburg opwekken. Dat was een harde eis van het Rijk. De vraag is dus, gaan wij dat halen op dit moment? Hè? Want dan heb ik over Windmolenpark in Venlo bijvoorbeeld, wat erbij wordt gebouwd. En een paar andere locaties nog. Dat is de vraag. Dat wordt nou gedaan. De vraag is, gaan we het halen? En nou komen er daar voor 2030 komen er nieuwe afspraken. En als je ze hebben hier in huis, dus in de provincie, een schatting gedaan. Mm-hmm. Stel, in het ergste geval is het 2 TW. Ik weet de grootte niet eens precies. Terawatt volgens mij wel. Ja. En als je dat zou willen doen met bijvoorbeeld 100% windmolens, moet je 300 windmolens in Limburg neerzetten. En dat gaat niet gebeuren. Dat is gewoon dagpeeltjes op een grote map en dat je goed uitkomt. Ja, maar dat kan dus gewoon niet in Limburg. Dus dan moet je bijvoorbeeld kijken naar andere oplossingen. Dus je gaat ook zien dat de technologie in die jaren, die moet mee, zou ik maar zeggen. En hoe meer wij investeren en hoe eerlijker we dat doen ook, hoe eerder die techniek ook voor iedereen beschikbaar is. Ja. Dan gaan we over naar het volgende onderwerp. Ja, de lijkt eigenlijk op segmenten wat ik echt nooit heb in deze podcast, maar dit werkt gewoon even het beste. Ja, dat snap ik. Veiligheid. Ja. Waarop meteen jij al zei, wat is veiligheid en wat valt er eigenlijk binnen? Ja, nou ja, je kan het over van alles hebben. Hè? Ja. Je kan het hebben over overlast gewoon omdat je hier laatst in huis de geitenhouderijen mochten niet meer. Hè? Uitbreiding daarvan is gestopt. Ja. Waarom? Gezondheidsrisico misschien wel. Hè? Onderzoek naar gedaan. Mm-hmm. Wij hebben gezegd van als die gezondheid een geding is, dan stoppen we daarmee. Meer kans op longontsteking even uit mijn hoofd. Was een van de dingen die onderzocht is en wordt. Okay. Ja, heel raar, maar het is zo. Hè? Ik weet ook niet hoe dat precies is. Ik ben geen expert, ik ben geen dokter. Dan stop je mee. Dat is een stukje veiligheid. Maar je hebt ook veiligheid bijvoorbeeld door 1100 extra of 1100 extra agenten zijn gekomen in Nederland. Daarvan krijgt Limburg tot 33. Dat is hele concrete veiligheid van politie. Ja. Limburg heeft, even voor je beeld, op dit moment 31 gemeenten. Zoals 1 agent per en Maastricht krijgt er 2. Om te
Nou, mijn veiligheid wat meer kwam inderdaad vanuit inderdaad de politiekant, zeg maar. En jaren geleden was het natuurlijk altijd, er moet meer blauw op straat en daardoor wordt het veiliger. Hebben we echt zo'n probleem in Limburg? Is er een veiligheidsprobleem? Afgelopen week hoorde ik weer ik weet niet wie het precies gaat over de algemene veiligheid binnen Nederland. Maar dat er weer een aanslag zou kunnen komen en nog steeds een hoge trein. Oh ja, dat stuk heb ik gelezen, ja. Is dat een probleem in Limburg? Speelt dat? Want voor mijn gevoel, en het veilige, mooie Reuver... het ligt... daar merk je niet zoveel van. Nee, ik kom uit Zwolle. Ja, dus voor de mensen die weten waar het ligt. Het is klein, het is veilig, het is gevoelsmatig veilig. Ik denk dat daar bijvoorbeeld, het ligt op de plek waar je vandaan komt ook. Je hebt dan andere vormen van onveiligheid of overlast. Hè? Bijvoorbeeld hangjongeren die dan best wel... dan is het best wel... dat kan voor de een weer heftiger zijn dan de andere. Dat is ook onveiligheid. Hebben wij jihadistische dreigingen? Durf ik je niet te zeggen. Dat weet ik gewoon niet. Dat is dan iemand anders, dat is echt van de politie. Dat gaat niet, dat weet ik als hier niet. Nee, dat gaat de provincie ook niet echt over, weet je. De provincie kan als het om agenten gaat. Wij kunnen wel naar het Rijk toe gaan en zeggen, hey, we willen meer agenten. Dus we kunnen lobbyen bijvoorbeeld daarvoor. Hè? Dat kunnen wij doen. Zo kun je ze concreet hier naartoe halen. Maar de gemeente gaat over veiligheid. De veiligheidsregio's. Hè? Er zitten heel veel gemeenten samen in. Met de politie, met de brandweer, met de ambulance bijvoorbeeld. Hè? Die gaan dan daar samen over. Dus dat is minder een stuk van de provincie weer. Maar dan zeg je meer de lobbykant richting het landelijke om meer politie binnen te halen. Ja. Dat is wat de provincie kan doen. Ja. Dat zou je kunnen doen, ja. Dat het zegt niet zoveel uit als dat nou wel of niet wordt gedaan. Want wordt het daardoor veiliger? Is er binnen de provincie, wordt daarover gesproken dat het veiliger algemeen moet? Of is het zeker. Een topic die eigenlijk weer een beetje aan het wegdrijven is? Nee, je hebt wel, en dat hebben wij ook bijvoorbeeld in ons programma geschreven, omdat je in Limburg best wel uniek ligt. Hè. We grenzen best wel veel aan Duitsland en België. Ja. Bijna volledig. De regio. Ja. Je hebt met andere criminaliteit bijvoorbeeld te maken met andere problemen. En daar gaat het dan wel over. Hè. Grensoverschrijdend. Het gaat niet alleen over veiligheid bijvoorbeeld, maar je gaat ook als je gaat kijken naar de btw-verhoging. Wat doet dat hier? Hè? Want je gaat makkelijker naar Duitsland tanken bijvoorbeeld. Dus je hebt een hele andere vorm van... Bij ons is het een ander spel wat gespeeld wordt, om zo maar te zeggen. Dus andere problemen. Dus je moet ook andere oplossingen zoeken. Dus je moet slimme oplossingen zoeken. Je moet meer samenwerken in die EU-regio bijvoorbeeld. Daarom is voor Limburg, de Europese Unie en de EU-regio zo belangrijk. Want... als ik mijn straat uitfiets in Zwolle, ben ik in Duitsland. Ja. Zo simpel is het. Hè? Ja, ik zeg altijd, ik kan een steentje gooien en die belandt echt wel in Duitsland. Ik weet wat je bedoelt. Dus. Ja. Maar dan gaat het inderdaad, wat je dan even aanhaalt, de drugscriminaliteit. De enige drugscriminaliteit die ik zie is bij Flikken Maastricht. En verder nergens. Nee. Wat je vooral ziet is dumping. Hè? Dus dat je heel veel, dat is wel echt wat je in Limburg ziet. Ja. Hè? Afval wordt gedumpt. Ja. Dat is gevaarlijk. Gewoon, hè? Bodemverontreiniging, dat... Eerst was het bijvoorbeeld zo dat de boer, als er bij een boer, dat werd vaak gedaan, werd gedumpt. Dan moest hij zelf betalen ook nog voor die grond. Hè? Ja, dat is absurd eigenlijk. Hè? Ja, want dat is niet zijn schuld. Nee, ja, weet je. Dat kan maar je ook kunt ze niet tegen verzekeren, want dat is onzin. Ja. Dus je ziet dat heel veel gebeurde bijvoorbeeld. En je ziet dat nog steeds wel gebeurt. En er zijn ook echt gebieden waar, en dat is dan weer meer op gemeenteniveau ook vooral, en op veiligheidsregio, zo heet het gewoon, niveau, heb je andere problemen. Dus een stad heeft ook wel echt daar en weer andere problemen. Maar drugscriminaliteit, dus dumpingen, die zie je wel heel veel. Ja, want bijvoorbeeld de veiligheid die ik in ieder geval, en dan spreek ik weer over Reuver. Ja, mensen, sorry, maar het is dat is echt mooi. Ga een keer kijken. Iets met de Witte Steen of zo, Witte Steen. De Lommelbergen. Lommelbergen, kun je goed zwemmen. Enigszins prijzig. Nee, ik ben er echt heel lang niet geweest. Ik denk een jaartje of de helft van mijn leven niet meer. Oké. Nee, maar bijvoorbeeld inderdaad, dan legt de gemeente een nieuw fietspad aan met echt heel veel meer verlichting dan dat er was. Dat is natuurlijk ook een stukje veiligheid. Tot je naar het veilig kan fietsen richting Zwalmen. Maar dan kom je dat bos in en dan is het weer donker. Dat valt natuurlijk niet onder de provincie, dat snap ik ook. Maar bijvoorbeeld die fietspaden? Ja, wel? Ja, ik weet dat onze fractievoorzitter heeft bijvoorbeeld een motie in... Nee, maar ik zou daar weer bij de gemeente weer leggen. Nee, maar er zijn ook stukken die door de provincie gedaan worden. Bijvoorbeeld onze fractievoorzitter heeft een keer een motie ingediend. Ik weet even niet de naam, maar die heeft een keer ingediend voor een verlichting van fietspad. En puur omdat op dat stuk 2 keer
het was 2 keer raak geweest. En ik weet niet precies wat er is gebeurd, even uit mijn hoofd. Hè, want volgens mij een poging tot verkrachting of aanranding of iets. Hè, weet je. En dat is wel veiligheid. En dat kun je wel doen, weet je. En dan kun je ook daar maken we ook keuzes in. Hè. Dat is ook verkeersveiligheid valt dan hè, voor de wegen van de provincie bijvoorbeeld. Die valt daar wel onder. Ja. Daarom zeg ik, veiligheid is super breed, weet je. En dat is niet per se de veiligheid waar wij altijd over denken. Maar verkeersveiligheid is ook nog weer een vorm van veiligheid. Dus we komen daarop neer. Voor de mensen die meekijken, lees de programma's, lees wat erin staat. Ja. Want je merkt al, ik weet het ook niet allemaal. En soms denk ik zelfs van, tot in hoeverre kun je daarover gaan of wil je daarover gaan? Hè? Dat is ook weer een keuze die je maakt. Maar ja, dat is wel, ja. En vooral veiligheid moet je gewoon zoveel mogelijk doen. Ja, iedereen wil dat. Iedereen vindt het belangrijk. Ik ren tegenwoordig mensen, sorry. Dat vind ik wel een stuk fijner als we aan de onverlicht fietspad ren ik dan. Maar tot dat verlicht is. Totdat het dus niet een of andere donkere straat is waar je zomaar even in rent. Het heeft ook deels met mijn achtergrond te maken, maar dat is een ander verhaal. Ik kom misschien ooit nog een keer op terug. Maar, aparte podcast. aparte podcast. Ja, ik kan er heel veel maken, dus dat scheelt. Ja. Maar dat is dus een stukje veiligheid in ieder geval wat vanuit preventie in ieder geval ook voor deze verkiezing op het programma staat. Om in ieder geval de samenleving in ieder geval veiliger te maken op heel veel verschillende vlakken. Dus niet alleen... Ja, en ook vooral veilig houden, hè? Want het gaat goed. Ja? Laten we daar ook eerlijk zijn. Je hebt 2 dingen. Je hebt een gevoel en je hebt harde cijfers. Ja. En je gevoel moet je altijd goed naar luisteren, want dat is wat mensen echt voelen. Maar als je ziet, er zijn dingen die lopen terug en dan zie je weer andere dingen die gaan weer mee. Dus dat is een golfbeweging. Ja. En je moet altijd inspelen daarop. Hè? En dat kan met technologie, dus predictive policing. Dus dat de politie kan gewoon voorspellen. En dan zijn ze nou bijvoorbeeld lokale ook echt proeven mee in doen bij gemeentes. Van daar en daar gaat iets gebeuren, want dan kunnen we zien vanwege een algoritme of zo. Ja. Dat is ontzettend gaaf trouwens, vind ik wel echt leuk. Ja, maar dat tech in. Ja, dat tech, dan vind ik wel leuk. Ja. Nou ja, kijk, dat is natuurlijk zo, en die discussies ga ik niet voeren, maar mensen denken er ook over na. Je hoeft niet overal aan mee te doen. Je hoeft niet allemaal een deurbel op te hangen met een camera erin. Maar ja, sommige dingen zijn wel heel fijn om ze te hebben. En dat geeft ook weer een stukje veiligheid voor jezelf, zonder dat je bij de provincie hoeft aan te kloppen of landelijk hoeft aan te kloppen. En zegt van, ik voel me niet veilig in mijn eigen huis. Ja, je kunt daar tegenwoordig door slimme technologie steeds dichterbij komen om dat zelf in de hand te hebben, tegen betaalbare prijzen ook natuurlijk nog. Wat natuurlijk wel extra fijn is. Zullen we overgaan naar het laatste gedeelte? Ja. Want de algemeen hadden we al een beetje gehad. Hè. Dus dat ook niet, zeker. Nemen we alles een beetje mee. De cultuur. Ja. Mijn dingetje. Zoals in het plan stond, zoals in de partijprogramma, zo moet ik het dan noemen. Hè? Programma. Partijprogramma. Programma van de Partij van de Arbeid, partijprogramma. Ja. Er wordt altijd gesproken over de humuslaag van de cultuur. En ik denk nog steeds, je bedoelt gewoon onderlaag, dat bedoel je. Ja, maar hier hebben we met ontzettend veel plezier. We hebben een keer een stuk gelezen, zo een beetje een intern grapje misschien, daarin de humuslaag. Ja. Ivo, die heeft met 1 jaar stage gelopen, die is ook blijven hangen. Die zag dat ergens staan en zegt, die zei humuslaag. Dus dat is een beetje ook een joke. Maar we bedoelen hetzelfde, Gewoon de jongste mensen die meedoen aan de cultuursector. Ja, de doorstroming. Ja, en de doorstroming daarvan. Daar wordt steeds meer over gezegd en geschreven totdat het ondersteund moet worden. Ben ik helemaal eens, want hoe meer geld naar de cultuur gaat, hoe beter. Maar... wat wordt er gedaan voor de poppodia? Wat wordt er gedaan voor de bands die al iets groter zijn dan dat? Ja. Of hoe denk je daarover? Goede vraag. Nee, echt goed. Dat is gewoon kijken van... dat staat ook in het programma. Wij zijn ontzettend gaaf als je bijvoorbeeld met professionals zou kunnen samenwerken bijvoorbeeld daarin. Hè? Dus dat je met professionelen, dat je co-producties krijgt en dat je wat meer die interactie krijgt op een bepaald niveau daarin. Iets wat misschien nou nog wel wat mist, hè? Ik ben zelf niet per se super thuis in pop. Nee, jij hebt Zwaanpop om de hoek. Ja, nee, zeker. Ontzettend leuk. Heel mooi festival, mensen gaan er allemaal heen. Ergens in augustus dit jaar, denk ik. Altijd eind augustus zo'n beetje. Net voor de vakantie. Ja, volgens mij de laatste week. Ja. Dus de laatste week van de vakantie is het volgens mij. De laatste weekend.
Heel erg leuk. Ik heb toevallig vandaag ingevuld, maar ik weet het niet meer. Ik moest even een lijstje maken voor iemand. Daar kwam Swampert natuurlijk op te staan, want Swampert is gewoon super tof en altijd leuke acts en gratis. Gratis entree. Ja, heel belangrijk. En weet je wat ook gratis is? Dan ga ik even plug maken voor mijn eigen shit. Dinsdag 12 maart kun je gratis en helemaal voor niks naar Voerendaal voor de show van Ethan Huis tijdens de 7e Shark Sessions Live die ik organiseer. De 7e alweer. De 8e komt er ook aan, de 9e ook en heel misschien wel zelfs een 10e, wie weet. Maar deze singer-songwriter uit de regio Venlo en daarboven volgens mij komt optreden tijdens deze show in Café de Haas. En ja, die shows organiseer ik zelf. Ja. Ik krijg helaas geen middelen van... Jij krijgt geen subsidies? Geen subsidies. Ik doe het helemaal zelf. Moet het eigen beurs betalen. En als student is dat best prijzig, moet ik zeggen. Ja. Niet dat dat heel erg... dat ik dat heel vervelend vind. Maar we zouden het samen kunnen doen. Niet zozeer provincie. Mag wel, maar hoeft niet. Is dit een lobby? Ben je nou een beetje bij mijn lobby? Nee, ik ben nu bij jouw lobbyen. Want ja, tenzij je Patreon wilt worden. Want net zoals deze podcast. Je kunt Patreon worden op patreon.com/mcshark. Staat ook in de show notes. Dan kun je meehelpen om alles wat ik doe eigenlijk mede mogelijk te maken. En dat is in ieder geval voor mijn gevoel een beetje de toekomst. Dat we dat toch samen gaan doen. En dat minder vanuit de provincie of gemeente wordt betaald. En meer richting de bedrijven en de inwoners van, in dit geval Limburg. Ja. Maar Nederlanders mogen ook betalen en Belgen mogen ook betalen. En de hele wereldbevolking mag meebetalen en dit. Ja. Wat ik leuk vind om te doen. Ja. Maar de shows zijn wel bedoeld om de artiest weer in de spotlight te zetten. We maken 2 videoclips voor ze. We maken podcast met ze. Dus die komt er binnenkort ook aan met Etenhuis. Om toch weer wat meer in de schijnwerper te staan. Want hetgene waar we dus nu over hebben, inderdaad, is... Je hebt dus die onderlaag, de onderste laag, de jongste, die kunnen doorstromen. Maar vaak niet bij een poppodium terecht kunnen. Omdat het poppodium zegt, ja, maar ik heb een capaciteit van 600. Ja. Jij brengt nog geen 600 bezoekers mee. Nee, jij brengt 60 mee. Dan mag je wel blij zijn. Ja. Ik ben heel blij als er 60 bezoekers zijn op 12 maart, dinsdag 12 maart in Café de Haas in Voerendaal. Allemaal komen, nog één keer, maar nee, ik denk niet dat ik 60 bezoekers ga halen. Dus zelfs daaronder zit nog gewoon een groep die inderdaad gewoon heel moeilijk heeft om een poppodium te vullen. Mm-hmm. Maar je kunt natuurlijk niet van de provincie verwachten om iedere keer maar zomaar voorbij te springen. Je kan niet, dat kan ook niet. Dan moet je ook, dus het blijft ook gemeenschapsgeld. Hè? Dus je moet ook daarin zeggen van, nou, wat is haalbaar, wat is realistisch, wat wil je met je geld? Hè? Mm-hmm. Dat is ook waarom je gaat stemmen. Wat wil je tot er met geld gebeurt? De provincie heeft vooral geld. Het is heel veel geld om te investeren. Mm-hmm. Ja, dat zijn wel de keuzes die gemaakt worden. En wij zeggen van, probeer dan toch die jonge talenten dat podium te bieden. En probeer daar bijvoorbeeld een co-productie van te maken. Of probeer daar in een programma toch wat extra aandacht aan te geven. Hè. Probeer dat slimmer te doen. Probeer niet alleen grote dingen te sponsoren. Probeer wel ook echt kleinere dingen, moet ik dan misschien beter zeggen. Ja, ik zit toevallig bij een organisatie die geld heeft gekregen van de provincie. Okay. Die grotere dingen mogen jullie steeds blijven sponsoren, geen enkel probleem. Nee, zeker. Maar het moet een balans zijn natuurlijk. Maar het moet inderdaad zeker een balans zijn. Maar voor mijn gevoel, als ik het dan heb over geld, ik ben nog niet altijd helemaal uit over hoe de verdeling nu is. Want een poppodium wordt gebouwd. Nu in Maastricht zijn ze ook natuurlijk weer aan het bouwen. De muziekgieterij wordt vernieuwd. Dat wordt gedaan met gemeentelijk geld, deel eigen inbreng natuurlijk, een deeltje lening denk ik bij de bank. Ja, dat is misschien ook nog wel een stuk eigen inbreng dus. Ja. Helpt de provincie dan ook mee aan zo'n... Ja, vaak wel. Oké. Ja, dat zie je vaak wel tot de provincie. Ik weet niet in dit geval. Nee, daarom zeg ik... Het detailniveau zou ik echt niet weten op dit moment. Maar ja, wij, de provincie, dus betaalden heel veel dingen gewoon mee. Het Rijk betaalde dingen mee. Volgens mij had ik net nog een grafiekje, want ik probeerde me nog even voor te bereiden, wat je kwam ook extra. €50, wij betalen volgens mij €50 per jaar per inwoner van Limburg als provincie. Volgens mij is dat in 2017 of 2018 geweest, de laatste cijfers die ik daarvan zag. Per jaar aan cultuur, zou ik maar zeggen. Maar dan even cultuurbreed, hè. Ja. Als je dan ziet, daarmee zijn we de tweede provincie die dat doet. Dus samen met... We hebben ongeveer 1 miljoen inwoners, zoals ik goed heb onthouden. 1,1, 1,2. Dus keer 50 is best een hoop geld. Ja, zeker. En daarom is ook, er gaat echt wel veel geld in. En dat is alleen wat de provincie doet. Hè? En dan heb ik het volgens mij nog niet over alle programma's die weer via een bijdrage leveren. Ja. Dan heb ik het over die site en dat onderzoek even. Volgens mij Broekmans heet het, maar dat weet ik niet zeker. Ja. Dat dus. En je ziet dat daar bijvoorbeeld het Rijk ook mee betaalt. Maar het Rijk betaalt weer een stuk minder in Limburg dan op andere plekken. Andere provincies. En de vraag is, hoe zit dat? Hè? Dus moet je daar bijvoorbeeld
slimmer gaan lobbyen bij het Rijk om, dat zeg ik dan ook met de politie, moet je daar weer op die manier extra geld proberen te krijgen, noem maar op. Ja, ik zou bijna zeggen, vanuit mijn onwetendheid, bekijk per inwoner. Want dan is het altijd een eerlijke verdeling. En de vraag is natuurlijk ook, ik snap waar je vandaan komt. Hè? Jij zegt €50 per inwoner betalen wij als provincie. Ja. Stel, het Rijk doet dat ook. Het Rijk doet het ook. Ja, en als er meer mensen wonen in regio Amsterdam of Rotterdam, ja, dan krijgen die als provincie Zuid- en Noord-Holland natuurlijk meer. Ja, en de vraag is, meer inwoners zijn, ze zullen dus ook meer mensen moeten bedienen. Ja, en dan komt meteen aan mijn wedervraag. Ja. Is dat dan bijvoorbeeld ook nog wel eerlijk? Want die hebben meer inwoners. Dus, je ziet daar ook vaak, vooral in de steden, is alles duurder. Dus er wonen mensen met een hoger inkomen vaak. Hè? Ik zeg niet altijd, maar ik zeg vaak. Ja, je moet bijna een hoger inkomen hebben om er te kunnen wonen. Ja. Dus die dragen vaak ook misschien meer bij. Of die halen meer reclame-inkomsten, want er komen meer mensen op af. Is de vraag, moet je dan niet de keus maken om het te investeren in een provincie met minder inwoners? Ja. Even een kleine provincie noemen, de Zeeland. Limburg ook. Ja, Limburg ook. Ja, zeker kleiner. Ja, kleiner. Ja. Of moet je dan kijken, we hebben ontzettend veel dorpen. Als in Limburg iets is, dan is het onze cultuur is verenigingscultuur. Hè? Ja. Wij hebben een harmonie, wij hebben in mijn geval een tafeltennisclub eigenlijk bij zit. Noem maar op eigenlijk allemaal. Nou ja, de vraag is, als je dat allemaal levend wil houden, mag je daar dan ook iets in investeren of heeft het een extra investering nodig? Dus dan gaat... dus je keuze is anders, je argumenten worden anders. Ja. Op het moment dat je dan 20 maart stemt, dan stem je op die €50. Dan stem je nog niet direct op wat doet landelijk. Voor een gedeelte wel, een gedeelte niet. Bijvoorbeeld, ik weet dat Lodewijk Asscher even moet landelijk doen. Muziekles op scholen weer... heel graag. Ja, heel graag. Echt, ja, maar dat wordt ook wel gedaan, dus dat is landelijk. Dan komt het lastig. Dan komt de Eerste Kamer dus weer, die zegt van, dat is wel landelijk. Ja, wij kiezen de Eerste Kamer, om het zo maar te zeggen. Als, ik ga nou even vanuit dat ik gekozen word, dus anders stem. Nee, maar... Dat is jouw plug en mijn plug was dinsdag 12 maart. 20 maart. Ja, iets in maart moet je iets doen. Ja. En een cadeautje voor mijn zus. 2 keer in maart, ja. Ja, niet vergeten. Want je moeder kijkt misschien je zus ook. Dus, ja. Nou, we merken het wel. Ja. Nee, maar 20 maart helemaal niet, dus maar niet uit. Nee, maar dus dat is vooral. Hè. Dan is het ook, wil je dit kabinetbeleid nog? Dat is dan ook weer de vraag, want dat speelt ook weer op de achtergrond mee. Want als zij een meerderheid in de Eerste Kamer verliezen, die ze nou nog hebben, en ze gaan hem verliezen gewoon volgens alle peilingen. Hè. Dus ik durf zeker te zeggen, die verliezen ze. Ja. Dan moeten ze met andere partijen gaan samenwerken. Of het kabinet valt. Maar is dan nu, hetgeen wat je nu aanhaalt, hè, buiten het feit dat we nu al afdrijven van de cultuur, is dit niet het probleem? Tot je dus moet gaan stemmen op een andere manier om macht te behouden of juist weg te stemmen. Terwijl je misschien zou zeggen, ik stem eigenlijk op iemand anders in de provincie. Dus een extra element aan je keuze. Ja. En de vraag is bijvoorbeeld of een Eerste Kamer, of je die wilt politiek wilt hebben. Want van oudsher is het een Kamer die de wetten controleert, kan dit, toetst. Hè? En je ziet dat die steeds meer politiek wordt. Ja. De vraag is of dat een goede... Hè? Ik ga hem niet voor iemand invullen. De vraag is of dat een goede keuze is. En dan komen we denk ik weer terug op cultuur. Maar het is wel iets wat gebeurt. Het is wel iets waar nou alle partijen, ook de Partij van de Arbeid, alle partijen daar ook mee campagne voeren. Je ziet het overal, hè? Landelijke debatten, nou, die komen eraan. Dan gaat het om de Eerste Kamer, dan gaat het om het kabinetsbeleid. Terwijl het ook gaat om... Je moet hier over provincie eigenlijk praten, want dat is wat je eigenlijk stemt. Terwijl het hier ook inderdaad over Limburg gaat. Dus wat wil jij voor Limburg? Wat gun jij Limburg? Wat is je visie voor Limburg? Ja. Wat is je visie voor die hummuslaag of die jongere laag? Nou, meer geld, maar dat is niet de oplossing voor mijn gevoel. Maar dat is misschien wel een beetje mijn verschil. Meer geld lost niet alles op, ben ik achtergekomen. Het zou wel heel fijn zijn als dat het was, maar zo werkt de algemeenheid nog niet. Als je dan inderdaad over die cultuursector hebt, dan hebben we, van mijn kant is het heel erg de muzikale kant. Ja. Hetgeen wat jij net ook gezegd, daar horen de fanfares en de harmonieën ook gewoon bij. Ja, dat is muzikaal, maar je hebt ook poppodium, je hebt ook gewoon podiumkunsten, je hebt theater, noem maar op. In Limburg, en dat is ook de reden waarom ik ook die Shark Sessions live ben begonnen, is gewoon, ik mis de kleine acts. Zeker waar je gratis naartoe kan, want alles moet betaald zijn. Of in ieder geval, als het gratis is, wordt er heel veel erg moeilijk over gedaan. Want een theaterzaal of een popzaal moet wel geld maken, want we moeten wel kunnen blijven overleven. Ja, je moet de rekening betalen. Ja. Je moet de rekening betalen, terwijl ik van mening ben, en dat is niet een lobby, maar dat is mijn gedachtegang daarover. En dan krijg je weer de sterkste schouders dragen de zwaarste lasten.
Waarom is er niet een subsidiepot waar gewoon in zit van... het is een speelbal, speelgeld. Daarmee kun je als poppodium activiteiten organiseren die verlies draaien. En nou kom ik op iets wat ik echt niet weet. Maar nee, dat is geen probleem. Maar ik ga wel even proberen je vraag te beantwoorden. Want het gaat dan ook weer om de wenselijkheid van zoiets. Hè. En of het bijvoorbeeld ook... hoe richt je dat dan in? En dan is het bijvoorbeeld... Nou, dat kan. Maar wettelijk gezien moet je dan een subsidieplafond hebben. Dus dan mag maar tot zoveel geld. Dus dan, wat er dan gebeurt hier is dat alle mensen zeggen van... of alle partijen zeggen ja of nee. Nou, stel, we zeggen allemaal ja. Wat ik voor kleine dingen echt wel een heel tof idee vind. Dus even dat... dat gun ik ook, zou ik maar zeggen, de cultuur. En daarna, op een gegeven moment is het op. Hè? Dan is het op. En wanneer is iets klein, wanneer is iets groot. Dan moet je daar eerst over discussiëren. En op een gegeven moment is het geld op. Want dan heeft iedereen daar gebruik van gemaakt. En dan heb je een goede regeling. Wat dan? Hè? Ga je dan weer verhogen? Of is het eenmalig? Is het jaarlijks? Dus daar moet je dan heel erg met elkaar over hebben. Oké, maar dan pak ik zo meteen hier een A4'tje. Ik teken hem in 1 keer uit. En dan heb je hem. Hè? Maar... is goed. Lobby. nee, prima. Nee, maar het is natuurlijk wel van als ik bij een poppodium aanklop, dan is bijna altijd het antwoord ja, maar hier gaan wij geen geld mee verdienen. Nee. En dan denk ik, maar de poppodia functie zou moeten zijn om iedereen een kans te geven. En ik ben heel blij met heel veel poppodia's die me al helpen, die me al ondersteunen, die ook meedoen in Live in Limburg podcast, die meedoen in de Shark Sessions Live. Ja. Maar dan denk ik, waarom zegt de gemeente, maar misschien ook wel de provincie niet, van inderdaad, we zetten, wat heb je nodig? €20.000. Voor alle poppodia's. Zeg dat je 6 poppodia's hebt. Het zal ongeveer kloppen. Sorry als ik iemand vergeet, dan zijn het er 7. Ik snap dat je dat niet voor allemaal kleine instellingen moet doen. Of allemaal losse cafeetjes of dergelijke. Maar gewoon de poppodia's die al geld krijgen. Want die krijgen gewoon geld, mensen. Dat staat gewoon vast. En ze krijgen ook gewoon, dat zeiden we net, ze krijgen ook gewoon... provincie of gemeente. Vanuit de provincie in ieder geval al meer geld dan vanuit andere provincies. Exact. Ik denk dat we daar ook trots op mogen. Ja, zeker. En, maar tot dan zo'n potje staat van oké, als jij een evenement wilt organiseren, moeten wij van €20.000 moeten wij 20 evenementen kunnen organiseren. Dat zijn €1.000 per stuk. Daarmee kunnen we onze eigen kosten gedeeltelijk betalen. Kunnen we je meehelpen in een stukje financiering van je promotie. En kunnen we uren inzetten om jou meedenken aan jouw productie, zeg maar. En dat is eigenlijk wat ik nu mis. Waarvan ik denk van, nou, op het moment dat je het over die humuslaag hebt, dat zit daar nog onder. Die hebben wel geld nodig. Die hebben ook geld nodig om door te ontwikkelen. Maar die tussenlaag van die bandjes die het allemaal nog net niet hebben, die nog niet zelf een tour kunnen organiseren, die nog niet een deftige foto, ik ben ook fotograaf, de fotoshoot kunnen doen, die missen dit eigenlijk. Dus het is eigenlijk gewoon net zo'n tussenlaag waarvan ik denk, ik snap dat iedereen daarboven wordt geholpen. Hè, want de grote festivals krijgen ook gewoon steun. Hè, laten we daar gewoon eerlijk over zijn. En die kleine laag, maar die tussenlaag, denk ik van er zijn evenementenorganisators, niet alleen ik, maar nog een hele hoop anderen, die het nu uit hun eigen zak moeten betalen. Wat ik niet erg vind. Ik vind het niet erg. Maar het kost me €250 per maand. Ja. Nou, als student zijnde, weet je ook, ik weet dat is veel geld. Ja. Daar zou voor mijn gevoel nog een kans liggen voor de poppodia's om daar ook op te investeren. Want je merkt ook bij poppodia dat ze steeds minder uren hebben op bezettingsgraad. Omdat ze dus minder middelen hebben. Omdat ze minder shows hebben. En als ze meer shows willen hebben, zoals bijvoorbeeld de Nieuwe Noor heel goed bezig is, dan komt er weer wat ruimte. Dan komt er wel lucht. Maar je hebt wel die shows eerst nodig. Dus het is zeker kip-ei verhaal. Ja, en ik denk als je die doorstroming wilt, want dan gaat het toch om de toekomst van de muziek. Hè? Ja, zeker. En de toekomst van Limburg, cultuur in Limburg. Hè? Dan moet je gewoon ook eerlijk zijn. Dan moet je zeggen van, nou, als dat die hummuslaag is, of net niet meer, maar toch wel die tussenlaag is, dan is die hummuslaag of die onderlaag misschien net iets groter. Als wij dan allemaal eerlijk met elkaar zijn en wij willen dit, hè? Dus wij willen dit doen, dan moeten we dat gewoon doen. Ja, en dan moeten we, en ik zeg niet hoeveel 100.000 of ik zeg niet hoeveel geld, hè, maar dat weet ik ook niet. Ik zeg ook maar een bedrag. Even een natte vingerwerk, een beetje gokken. Maar ja, ik denk dat je daar dan wel naartoe moet. En ik denk dat wij als Partij van de Arbeid hebben ook altijd cultuur een heel warm hart toegedragen. Ja. Dus ja, ik zeg niet. En je hoort mij ook alleen maar over de popmuziek, maar het gaat net zo hard over een kunst. Ja. Over je musea. Musea die misschien wel een keer een extra impuls kunnen gebruiken, omdat er iemand een eigen tentoonstelling zou willen organiseren, maar gewoon niet de middelen heeft. Omdat,
Ook zij natuurlijk. Ja, dat, maar ook dat je kijkt naar... hier in huis, hè, weet je, het gouvernement hier, dat heeft ontzettend veel kunst gewoon om weet je, we bewaren ook die kunst hier in Limburg, zou ik maar zeggen. Hè? Als je hier daar rondloopt, dan zie je het ook, hè. Ontzettend mooie beelden en zo. Maar ja, weet je, we proberen ook echt, hier in Limburg zijn we ook wel trots op die kunst, merk ik. En ook op eigenlijk alles daarin. Maar het zijn ook je bibliotheken bijvoorbeeld, ook dat is cultuur. En je ziet dat heel veel bibliotheken toch kampen met... gewoon tekorten of tot ze moeten fuseren. In Zwalmen hebben we geen bibliotheek meer. En de digitalisering daarin, en dan heb je toch nog weer het probleem dat er in Limburg best wel veel mensen ook laaggeletterd nog zijn, meer dan je denkt. Hè? Dus minder goed kunnen lezen en schrijven of niet kunnen lezen en schrijven bijvoorbeeld. Dan heb je toch in sommige steden op 17% of ja. En dat is veel. Ja. Dat is echt heel veel. Dat schrik je. Ja. Ik weet niet precies of... Maar in ieder geval veel. Hè? Dus, nou weet je, als je al die dingen niet doet, die basisdingen niet doet... Dan creëer je eigen problemen. Ja. We hadden het net over bijvoorbeeld dat stukje veiligheid. Ik was gisteravond bij een informatiesessie van Jong Nederland en de scouting die bijvoorbeeld op hun manier goede burgers moet ik niet zeggen, maar actieve burgers opleiden. Ja. Hè? Die zitten vaak in verenigingen, noem maar op. Dus ook een stukje daar weer preventie doen. En dat soort dingen, daar is een provincie ook van. Dus om dat soort instellingen te ondersteunen. Ja, dat vind ik dan misschien wat voor mijn gevoel minder cultuurkant. Wat meer bibliotheek wel? De bibliotheek wel, maar scouting vind ik niet cultuur. Nee, eens. Al hoort het wel misschien bij de cultuur van Limburg. Ja, dat er wel. Ja, dus het is een beetje, dus het verenigingsleven. Dus het is misschien een andere pot. Ja. Maar je ziet dat daar wel vaak een overlap tussen is. Tussen die dingen. Zeker. En inderdaad, ik heb ook op scouting gezeten. Zwalmen, denk ik ook dan. Of in ieder geval die richting. Niet. Nee. Wij hebben een Jong Nederland. Ik heb wel ontzettend veel basisschoolklasgenoten van mij die daar nog steeds heel actief in zijn. Wij organiseren bijvoorbeeld, ik ben trainer bij de tafeldansclub, jeugdcommissielid, technisch commissielid. En wij organiseren samen met Jong Nederland bijvoorbeeld onze carnavalsdisco. Ja. Dus wij hebben daar heel veel samenwerking mee. Ja. Nou ja, dat is natuurlijk ook wel, wat je al zegt, dat is in Limburg inderdaad heel normaal. Dat is onderdeel van de cultuur. Ja. Dus alleen maar mooi. En daar staan jullie ook voor. En daar staan jullie ook voor in het verkiezingsprogramma, in het partijprogramma. Voor 20 maart, mensen. Jij hebt hem. Ja, toch? Ja, ik ga hem niet meer vergeten, want dan hoor ik dat van mijn zus. Je zus is jarig. Ja, daarom. Dat moeten we niet vergeten. Nee, ik denk dat we hem hierop afronden. Misschien een heel vreemd einde, mensen. Dat we niet helemaal mooi zo uitveden of wat dan ook. Nee. Maar ik denk dat het belangrijk is, en dat is in ieder geval wat ik nu geleerd heb het afgelopen uur, om misschien nog net iets breder te denken en net iets meer erop in te lezen, voordat je 20 maart de stem gaat uitbrengen. Altijd doen, altijd gewoon goed lezen. Waar voel jij je prettig bij? Wat past bij jou? Maar ook als je 18 bent en net voor de eerste keer mag gaan stemmen. Ja, doen. En ook als je 75 bent, deze podcast hoort. Oh, oké. Maar misschien inderdaad ook weer eens een keer gaan herijken van waar sta je en waar staan wij als Limburg zijnde. En waar willen we heen op verschillende thema's. Ja. En misschien spreekt de PvdA je wel aan. Misschien niet, kan ook. Hè. Ik bedoel, dus dat mag. Die keuze, keuzevrijheid. Ik kan me eigenlijk niet voorstellen. Ik wel. Ik nog wel. Ik ben er nog helemaal niet uit. Ik heb er ook nog niet over nagedacht, zal ik het zo zeggen. Dus ik kan er ook nog niet uit zijn. Je hebt wel een programma gelezen. Ja, 1. Maar ik moet er meer lezen. Ja, nee, zeker. En dat is hopelijk diegenen die dit horen en denken van, nou, ik heb ook nog wel wat te vertellen. En ik heb ook nog wel een idee over de provincie. Of ik ben daar onderdeel van. Kom in de podcast, dan fixen we dat. Nee, zeker. En tof dat je al was. Hè? Ik bedoel, ik vond het ontzettend gaaf. Er zijn zo ontzettend veel dingen waar je natuurlijk over kan praten. Hè? Ja. En een paar leuke onderwerpen die je zelf hebt aangedragen. Bijvoorbeeld, kijk, ik had ook graag met je over starterswoningen gehad. Kunnen we het over hebben, maar ik ben geen starter meer. Dus ik heb misschien niet. Of gewoon woningen, niet. Maar betaalbare woningen. Ja, zeker. Ja, dus ik bedoel, dan rijst ook weer de pan uit. Zullen we een bonus-episode maken nu? Sorry? We zullen nu een bonus-episode maken. Gaan we gewoon nu door. Oh, nee, maar daar kan ik oprecht heel lang over doorpraten met je, hoor. Dat is echt, dat is ook wel mijn thema, bijvoorbeeld. Nee, maar dat is ook jouw leeftijdsgroep, waarvan misschien nog wel als eerste invalt, waarvan... Ja, starterswoningen wel. Ja. Maar even breder kijken, betaalbare woningen tekort aan. Hè? Ik weet niet wat te wachten om sociale huurwoningen op dit moment is, maar in sommige gemeenten meer dan 2 jaar, zou ik maar zeggen, actief zoekende. Ja. En dan heb je nog verschil met passief zoeken die bijvoorbeeld 7 jaar erop staan. Wel ingeschreven staan, maar nog niks doen, Ja, dus dat zijn echt wel problemen. Hè? Dus ook... En die problemen moeten opgelost worden, mensen. Dat kan niet allemaal tegelijk, kan niet allemaal door één partij. Nee. Dus we zullen allemaal moeten samenwerken en allemaal
een passende oplossing moeten zoeken voor de problemen. En misschien kunnen we de problemen zelf oplossen. Dan mag je ook gewoon zelf doen, hè, mensen. Ik bedoel, net zoals dat ik gewoon begin aan sessies te organiseren. Op het moment dat je ergens een probleem ziet, kun je ook zelf heel veel dingen doen. Dat hoeft niet allemaal door de overheid gedaan te worden. Ik ben in Zwalmen met 2 andere jongeren initiatief begonnen voor meer starterswoningen. Toes in Zwalmen heet dat. Zoeken ons op Facebook. Doen eigenlijk heel goede dingen. Schrijf je linkje in de show notes. Ja. Nee, maar dat soort dingen. Hè, ik bedoel, dat helpt ook wel. Ja. En als je dan samen kan werken daaraan, je kan in de provincie of een gemeente ondersteunt je daarin als je een goed initiatief hebt. Weet je, dan kun je ook samen iets doen aan je. Weet je, en dat je ook, dan kun je denken wel dat zeker zijn van een betaalbare woning of zeker zijn van een goed optreden, om het zo maar te zeggen, van goede cultuur of een goede show. Ja. Of een goede podcast. Ja. Dat komt ooit een keer in de cultuur misschien nog. Dat is misschien nog wat minder ingeburgerd nu. In ieder geval bedankt voor het luisteren. En ik hoop dat je nog meer van dit soort podcasts gaat terughoren. Zoals ik al zeg, ik heb nog met 2 mensen nog een gesprek erover. Hopelijk dat die nog snel op korte termijn ja kunnen zeggen. Ja. Dat loopt van nog iets meer links naar nog een stuk meer extreem naar rechts. Iedereen daartussen valt en dus ook nog kan helpen om misschien nog wat meer mensen eraan te dragen om die podcast nog wat uitgebreider te maken. Richting 20 maanden, mag ook daarna. Hè, dan heb je misschien al gekozen, maar het blijven natuurlijk thema's die ons ieder aangaan. Ja, zeker. Ik vind het een leuk onderwerp. Ik hoop dat jullie dit ook een leuke sidestep vonden binnen Shark Talk. Ja. Ik wil niet alleen maar muziekpodcasts maken, maar soms komen ze wel voorbij. Ik heb in ieder geval weer een paar op de planning staan die ook weer op verschillende kanten gaan, maar in ieder geval weer alles, zoals dat binnen alles Shark Talk zijn. Ik vind het belangrijk. Ik vind dat die thema's besproken moeten worden. En bedankt voor het luisteren en tot de volgende Shark Talk. Doei!